آج مارچ 10 تاریخ ہے. مارچ 10 تاریخ سورینام کے تمام جنتا آپ تو جانتے ہیں جب ہم مارچ 10 تاریخ یہ آپ تک پہنچا رہا ہوں تو قریباً نئی خطین ضعیف نے فیف تک میں مارچ 10 تاریخ نئی خطین ضعیف نے فیف تک ایکمی کا پروگرام شروعات ہوا مرحوم نور پیر خان کے ذریعے. نئی خطین ضعیف نے فیف تک مارچ 10 تاریخ مرحوم نور پیر خان صاحب کا پروگرام شروع ہوا اور آپ تو جانتے ہیں دھیرے دھیرے بہت سالوں کے بعد یہ آج ہم لوگ پروگرام چلاتے چلاتے آج 64 سال ہو رہا ہے فیرن سستخ یار کہیے. میں خاص کر کے ان لوگوں کو بہت سے بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جو ان دنوں سے لے کر کے آج تک یہ پروگرام کو سنتے رہتے ہیں. بہت بہت شکریہ ہو. آپ تو جانتے ہیں کہ ہمارے بیچ سے بھائی رشید صاحب خدا کا پیارا ہے شہید پیر خان صاحب, لیکن ہم لوگ کوشش کرتے ہیں فرید صاحب ہے میں ہوں, ہم لوگ آگے یہ پروگرام جنتا تک روزانہ پہنچاتے رہتے ہیں. آج فیرن سستخ یار ہوا ہے. ہر ایک سننے والوں کو میں شکریہ ادا کر رہا ہوں. ہر ایک سورینام جنتا پردیس میں جو جنتا ہے میں آپ لوگوں کو بہت سے بہت شکریہ ادا کر رہا ہوں کہ آپ لوگ کے محنت آپ لوگ کے طاقت آپ لوگ کے دعا اور آپ لوگ کے آشیرواد سے ہم لوگ ابھی تک یہ پروگرام جنتا کو سناتے ہیں. ریڈیو پاراماریبو راہ پار اپنا سبھی جہاں تک ہمارا اخینٹن کام ابھی تک کر رہا ہے نکیری سے لے کے سرمک کا کموین ہر ایک اخینٹ کو بھی میں مبارکباد اور شکریہ ادا کر رہا ہوں. ریڈیو پاراماریبو راہ پار آگے چل کر کے کوشش کرتا ہے کوشش کرے گا آپ کا مانگ بھی کوشش کرے گا کہ آپ کا بچار آپ کا مانگ جو ہے اس کو پوری کرنے کے لیے. بہت سے بہت دھنی بات بہت سے بہت شکریہ ہمارے سورینام کے جنتا اور پردیس میں جو جنتا بھی دم بھرتے ہیں اس پروگرام کے اندر میں آپ لوگوں کو شکریہ ہے. بھائی جی آپ جانتے ہیں کہ سورینام میں کووڈ 19 فیکس ہے, انڈیا بھارت سے انڈیا کا رخیرنگ 50,000 ڈوزس سورینام کو دان دیا ہے. یہ 5 مہینہ کے اندر میں ان کو کام لانا چاہیے. یعنی آپ تو جانتے ہیں مندر دن فیف ماندن یہ سفر فلن فرکلارت ہو جائے گا. اسی کارن سے کہا گیا ہے کہ آس پاس ملکوں کو بات دینا بھی چاہیے, لیکن ہمارا دیش کا پریسیڈنٹ چندریکا پرساد سنتوکھی کا بچار ہے کہ جتنا جلد ہو سکے ہمارے سورینام جنتاؤں کو ویکسینیٹ کر دینا چاہیے, کیونکہ ہم لوگ جو 50,000 آ گیا ہے یہ سورینام کے جنتاؤں کے لیے ہونا چاہیے. لیکن جب ہم 5 مہینہ کے اندر نہ کر پائیں گے تو اس کو چاہیے وی ہا او اور یعنی کہ خزون تھے اس دیس یہ ان لوگوں کا قاعدہ ہے کہ ہم لوگ کو آس پاس ملکوں میں بانٹ دینا چاہیے. پریسیڈنٹ اس بات سے سہمت نہیں ہے, چاہتے ہیں کہ سورینام میں سب لوگ کے ویکسینیٹ کر دیا جائے 5 مہینہ سے پہلے. جنتا یہ تھا وہ خبر جو ویکسین کے بارے میں بات ہوا جو ہم لوگ کو ملا ہے اور ہم لوگ کو چاہیے کام لانے کے لیے جلدی جلدی جتنا ہو سکے جنتا کو ضروری کر کر کے موقع بنا کر کے اپنے آپ کو ویکسینیٹ کروا لینا چاہیے. اب دیکھو بھیا ملیے انسپیکٹرز کاروبار اپنا رکھ دیا بند کر دیا. دا بانک انسپیکٹرز ملیے انسپیکسی کل اپنا سبھی کام وغیرہ بند کر دیا. صاحب بھیا ار اس ہیم ڈسپنساسی فار لینج ان کرشیال ڈینسٹن. بولے سرکار کو چاہیے 6 مہینہ کے پرانا پیسہ ہم لوگ کو دے دینے کے لیے. ہم لوگ کو قریباً 1 سال کا اختستان تھے اوور ایئر
हम लोग को 6 महीना के पैसा होना चाहिए वरना हम लोग दाम पर नहीं निकलेगा काम पर नहीं आएगा Milieu inspecteurs leggen alles plat. Dat ding moet nu ophouden. Maar niet gussase. Maar goed gussase, bhaiya. Bhaiji. Bahut afsos ke baat hai. Ki manush, insaan. Jinhe prabhu ne zindagi diya. Aur ye maksad bhi hai manush ka. कि जैसे प्रभु ने इंसान को जिंदगी देता है वैसा ही एक समय आएगा जब एक मनुष्य प्रभु के पास वापस लौट रहा है जो लोग अभी तक प्रभु में भरोसा रखे हैं उन लोगों का कोई जल्द नहीं है कि प्रभु के बुलाने से पहले वो दुनिया छोड़ दे वैसा ही अभी तक नहीं हुआ है बहुत दुख के बात है कि अकादमी सिकन है इसका एक खिनोलोग बेचनी व्यक्ता निवासी डॉक्टर प्रेम गुरदीन उससे जल्द में दुनिया छोड़ दिया है प्यारे भाइयों ये एक दुख समाचार है दुख समाचार ये अकादमी सिकन है इसका एक डॉक्टर आज शाम के समय इनका मृत्यु हो गई है आज शाम के समय इनका मृत्यु हुई और जैसे पता है सिपाही के रिपोर्ट से पिस्तौल दुर्घटना से इनका मृत्यु हुई है या आत्महत्या की है हम लोग इस परिवार को शोक संवेदना प्रस्तुत करते हैं अखबार ने और खबरों में ये इस वक्त लाया गया है खबर पहुंचाया गया सबके लिए हम लोग को दुख होता इस बात से कि श्रीमान पीखी जैसे आप जानते हैं इसका नाम ये दुनिया से रुखसत हो गया है दुख के बात है हम लोग परिवार को शोक संवेदना प्रस्तुत करते हैं भाई जी आगे चलेंगे तो क्या संदेशा है अखबार के खबरों में Landelijk voorlichtingscampagne Corona-vaccin gestart. De campagne wordt uitgevoerd door de Black Lot in samenwerking met enkele internationale organisaties, waaronder PAHO, WHO. In de financiering waarin de Black Lodge directielid Henna Drijbaar ook een trekkersrol heeft. Pjare bhaiyo, Drijbaar kon je moka milagens openbaar inschrijving. Landelijk voorlichtingcampagne ka shuruaat ho chuka hai. Isi karan se har ek ko chahi vaccineer karane ke liye. वैक्सीनेर बहुत जरूरी है प्यारे भाइयों ये जो श्री परमारीबो में बेनेलॉन्ग में भी ये सब होगा कोरोना वायरस से बच के रहिए और ये वैक्सीनेशन के बारे में बात चल रहा है तो आपको वैक्सीनेर करवा लेना चाहिए सुनने वालों मिनिस्टर अल्बर्ट रामदीन फॉर बुइटलैंड्स ज़ाक ये इलाजी से कह रहा है मोरक्को और फ्रांकरेक के द्वारा मोरक्को और फ्रांकरेक के जरिए इन्हें नोटा मिला है
donderdag en vrijdag. Je Marokko merehega Nasser Bourita. Nasser Bourita, jo wahan ka minister hai van buitenlandse zaken. Unke dawat par wo Marokko mein hazir rahega. Aur ye khaas karke Suriname aur Marokko ka sambandh ke liye, relatie ke liye sambandh aur rozgar aage badhane ke liye. Saath hi saath bhi inko nyauta mila hai Frankrijk ki taraf se. Franse Republiek, inka wahan ka minister van buitenland Jean Yves Le Drian, Parijs mein 15 maart ko wahan par ye hazir rahega. 15 maart ko minister Albert Ramdin ji, ye do mulkon ke lang se inhe nauta mila hai aur ye wahan par jayenge op uitnodiging Marokko of Frankrijk ke minister van buitenlandse zaken. Minister Ramdin lautne ke samay Nederland ke minister se bhi baatchit karega. Aur diaspora gemeenschap se baatchit karega Nederland mein. Aise khabar mein kya ji jaakuo log bhaiya ji daaka daute rehta bhaiya. Roof overval, ek dukaan aur ek makaan jo bagal bagal mein hai Indira Gandhi Park mein. Ye log seedhi rakh kar ke ladder rakhne ke baad pichhware se ye sab ghar mein ghusa hai bhai ji. Seedhi rakh kar ke ghar mein ghusa kareeban subah ke samay quart over 4 ke baad hai. Pichware ye log ne chahar karke ladder se schutting pachar karke ladder se via een ladder naar het bovenste gedeelte aur ye log wahan schijfraam khol karke andar ghusa jahan ek baap mai beta ghar mein maujood hai 3 log in par hamla kiya bhai sar par maar diya. Aur maarne ke baad ino ka sab kuch loot liya. Quart over 4 sabere 10,000 Amerikaanse dollar, 400,000 SRD, 6 rovers ino ke paas fishing wapen aur chura tha, kariya kapra pehne hue the. Pichware mein ladder khade karke ke schijfraam khol karke aur tulang ye log 3 par hamla kiya. Bhai ji ye dukh ki baat hai, bahut dukh ki baat hai. Insaan mehnat karta paseena girata aur daku log ne is tarika se loot raha hai desh ke andar mein. Akademisikan hai isme jo akshi tha, akademisikan hai isme jo akshi ऐलान किया था लॉयड पॉल फोर्शेटर फ्रॉम द अल्केमीन बॉन्ड फॉर पर्सनल इन दिस वन स्लांस बदरेप एकेडमी सिकेडेस. सरकार के गुजारिश पर ये 2 हफ्ते के लिए ये एक्शन रोक दिया है ट्वेई वेक अप खर्च. अब बोन चाहते हैं कि मिनिस्टर एंड डायरेक्टरी जो वादा किया है उस थोड़े दिन के अंदर में वादा निभाने के लिए. ए भैया जी, यूलियानास्ट्राट में एक डाकू ने एक मकान में घुसा एक औरत को लूटने के लिए. और ये औरत का उम्र 85 यार फ्रॉ. जब ये आदमी ने घुसा छुरा लेकर के तो ये बुढ़िया के ऊपर हमला किया. लेकिन बुढ़िया भैया
बोले चोरी ऐसे के तैसी उठा करके पटकी बनाम से भैया चोरवा के, चोरवा उसको पर चढ़ गए, ये उनको पर चढ़ गया, बुढ़िया मच छोड़ना भैया, दर्दे लिप्सन दीप स्नेल वॉन्ग आधार लेकर आरम्भ। लेकिन बुढ़िया बोले तोरी ऐसु जाने का की चीज वह कैसे बोल जाए ना। बस जब रोफर देखे कि बुढ़िया अब मारे वाला है, वो घूसा वो वजन वाला घूसा कि बुढ़िया के घूसा अगर लगत उस चोरवा के तो शायद उसका दांत निकल करके बाहर हो जाता। बस अदमिया छोड़ करके भगा। द रोफर कोस वाज खेल इट्स हैक दे हैड सीन फ्रॉम द डीप स्नेक वॉन्ड एट हाजन पार्क। देख ले का भे का की भाग गए चोर भाई। और बुढ़िया बोले कि आओ हम तो क्या दिखा गई। बस चोर भाग गए इसका काम। अब जो मुकदमा चल रहा था वी जेंद्र एर आमीन देई, ये दोनों फीस प्रेसिडेंट अश्विन अधीन के साथ जिन पर इल्जाम है कि ये सब बेईमानी की वगैरह वगैरह, ये सब कहानी आप जानते हैं कि ये लोग नकली कागज पत्र बनाया है, सामान को ऑफ क्योर किया है, ऑफ स्क्राइब किया है, तो इन लोगों के लिए सजा ट्वेड कांटोन पारामारिबो में हुआ। तेख विजेंद्र एर ट्वेड कांटोन 12 मान द सेल स्ट्रफ वार फॉन सेस फॉर वार डलक। प्यारे भाइयों, इन दैट कांटोन एक्स्ट्रफ एज फॉर 12 मानदन वार फॉन सेफ फॉर वार डलक। आमीन डे के 12 मानदन सेल स्ट्रफ वार फॉन सेफ फॉर वार डलक। तो ये सब बात हुआ है। दिलियन तुरक मार्ग को तो जाने की ऑफिसर फॉर यूस्टिसी है रायश्री कुंदन, रायश्री कुंदन ये ऐश किया है, ये मांग किया है। अब रेक्टर को फैसला सुनाना चाहिए। रेक्टर द्रिजेंद्र कुमार को फैसला सुनाएगा कि रायश्री कुंदन ऑफिसर फॉर यूस्टिसी जो मांग की है ये सही है या ना सही है। ऐसे बात है। चलेंगे बप्पा। तो एक समस्या है प्यारे प्यारे लोग, वो है मार्फिन आग के बारे में। दृक्ष पर को ऊपर 15 दिसंबर को इनकी पास सिपाही जब छाप मारे हैं गांजा हाश एक्सटीसी टैबलेट बसराख में लिया गया। ये कहते हैं कि एक सुपर मार्केट जो हुकस्त्रात में है वहां के आसपास में ये खरीदते हैं फिर बेचने के लिए। है ही फेल प्रॉब्लम द मान फॉर डिंच फील होन द तरदख ऑन ड्रग्स फॉर को 400, इतना पैसा ये रोजाना कमाता है ड्रग्स जो बेच रहा है। कोकाइन हाश 10 रुपया में बेचता है और एक्सटीसी फॉर कॉकटेल फॉर 3 SRD न, ऐसे करके यही धंधा कर रहा था। तो भाई जी इनका गिरफ्तारी हुआ है ना, और इनको जो सजा सुनाई गई है माफिन आ, इन्हें 8 मानदन सेल स्ट्राफ एंड बूट फॉन 2000, अगर 2000 न भरी तो 1 महीना ऊपर से शांता बोमा भैया। तो ये बात हुआ इस आदमी के लिए। मार्फिन आ दृश्य खरीद करके बेचता था कितने में, 10 रुपया में, बाकी 400 एक दिन इनका कमाई था। एक पिकअप एक 20 ऑटो में धक्का लगा है, जबरदस्त धक्का भाई। डॉक्टर सोफी रेडबोस्ट्रात और स्वार्थन हुफ्रात तर होक्त फहाकलिंग बांग, दोनों में गाड़ी में नुकसानी हुआ है और दोनों गाड़ी में नुकसानी हुआ है।
De veroorzaker heeft een rijtoestemmingsbewijs. Jo verval bhi hua hai. Tab dekho, ka huwe ke baare mein. 34 saal ka aadmi somwar ko ek khabit jahan meimei naam hai, meimei ilaka para mein. Wahan dagawal bhai bhaiya. Dagawal bhai resistors and two families. दो परिवार में महाभारत के मार बप्पा ओम बार कहिए दगवल हुआ वे बे खसखोतन और एक के गोली लगा लेकिन जितने के लोग चोट लगा वो सब के उठा करके यानी उठा करके स्पुत ऐसे हेल्प को पहुंचाया गया फिर मेजी सब हैंडलिंग मैं आपको बताना चाहूंगा भाई जी कि रेक्टर नानहू के सामने खड़ा है ग्रेगरी एर ग्रेगरी एर veroordeeld tot 6 maanden celstraf क्योंकि ये एक्स पार्टनर को घूंसा से बेचारी को घूंसा से मारी है और लात से भी मारी है मेरे फ्रेंड्स heeft geslagen Zij is ook geschopt. Isliye, je door karke kukuru me gaya. Aur je churi nikasi se bhai ji. Bahut tufaan bhai se bhai. Gregory Eyre ko ek saal ka saza ais hua hai. Nanhu ne gisteren veroordeeld tot 6 maanden celstraf. Aise aise baat hua hai. और ये सब बात आपको बताना भी जरूरी था भाई जी कि मारपीट करियो तो जेहल जइयो मारपीट करियो तो सांतो बोमा भी जइयो ये सब बात मत भूलना भाई जी समझे ना चले के बाप आगे तो खरेंजन मत खुयाना एंड फ्रांस खुयाना ये अभी तक बंद है कोविड 19 का सिचुएशन देख करके कहीं कहीं पर मौका लोग दिया जाते हैं कोई फॉरवर्ड के द्वारा लोग को आर पार होने के लिए हमारे सुरीनाम की जनता सुरीनाम और खुयाना या खुयानेस ऑथोरिटेटन मिड फरवरी में फेयर फॉरबेंडिंग टसन लंदन वेट हर स्टार्टन मिड फेयर बोट एमबी संदका na ongeveer een jaar gesloten zijn geweest voor het publiek. Ek saal tak ye band tha. Ab ye Guyana aur Suriname ke agwakar log ne is waqt phir se mauka diya ye boat chalane ke liye janta ko aar paar karne ke liye jis boat ka naam hai MV Sandaka. Ek saal tak yani ye band tha. लेकिन अब लोग आ सके जा सके यानी सुरीनाम से नेशनलिटी एंड खुयानेई से नेशनलिटी जिनके है सिर्फ यही सबको आर पार आने जाने के लिए इजाजत है तो भाई जी ये अभी तक है और अभी तक ये बोझ चलता है वोंसडाग जोंडाग एंड फ्राइडा टुसन मोडेसोन क्रीक एंड सोड्रीन सौद्रेन मोलेसन क्रीक ये बोट लोगों को आते और ले जाता है तो भाई जी ये बात रहा बताने के लिए प्यारे भाइयों डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर्स सेंडरीटा गोवर्धन खेतियर जो कंबाइन ट्रक सड़क पर लेकर के जाता है उन्हें चिट्ठी देता है सड़क मत तोड़ने के लिए And compact for that one the combines and tractoren mother terechtkomt op de weg, wat een ernstig gevaar vormt voor weggebruikers. Wees aan Jan Teki ter asfaltwegen, asfaltwegen kehie. Wat hij diata he, jab klei, chahata of pani asfalt par parta he.
तो धीरे धीरे फूट जाता है, असफल फूट करके निकल जाता है, होल वगैरह हो जाते हैं। इसी कारण से लोग को चेतावनी दिया गया है कंबाइन ट्रैक्टर लेकर के डैम पर आना इस तरीका से नहीं। प्यारे भाइयों, सन 1950 से लेकर के सन 1970 तक हर एक ट्रैक्टर के अनहंसल जिसे लोग कहते हैं, ये आप कानून में देख सकते हैं, निकेरी के कानून में ये बात है, हर एक ट्रैक्टर अगर पीछे पीछे जैसे वहां बोलते हैं ट्रेलर या बाकी खींचना चाहे, या एक ट्रैक्टर उसके पीछे प्लो प्लो जिस तरह से लोग कहते प्लो टांग करके ले जाता है या चिपर, तो उसके लिए अपार्ट फॉर क्लीनिंग होना चाहिए। इक्वल द कमिसारस फॉर शुकन ऑन द अव डॉक्यूमेंट नॉट ट्रैकन वार बाई टूंदर टाइट इन द यारस 50 and 60 elk tractor driver verplicht was een vergunning aan te vragen wanneer ze aanhangsel zouden of wilden vervoeren. Har ek tractor ke piche ek chipper ho, har ek tractor ke piche ek baki jisme log bolte dhan le karke jate hain, uske liye commissaris ko extra vergunning dena chahiye, extra vergunning कि वो अनहंसल डैम पर लेकर के धान लेकर के चौर लेकर के या जो चीज वो अगर खींच करके ले जाना चाहा, या पीछे चिपर टांग करके या प्लो टांग करके कहीं ले जा, उसके लिए फरखनिंग होना चाहिए था। उसके लिए हर एक साल में फरखनिंग का फर्निमिंग होना चाहिए, क्योंकि न जाने के कौन समय ये सब चीज लेकर के डैम पर आता है और सड़क तोड़ देता है। जो लोग वहां पर भी निकेरी में कोई भी लगा करके डैम पर आता है उसके लिए भी फरखनिंग होना चाहिए। बंट दैट कोई विल डार फोर इज ओकन फरखनिंग फॉर एस एक कमिसारस दे से फ्राखन ऑन द ऑल डॉक्यूमेंटन रात प्लेग एन खत wel opmerken, commissaris, daarvoor vergunning was toen vereist. Je jamana bhi aap logo karna chahiye, taki aap apna sarak ko control kar sake. Control bahut zaruri hai. Dam tut jate hain, log ke banti dab jata hai, unraiding hota hai, musibat hote janta ke, aur sarkar ko dobara kharcha karke aur dam ko marammat karwana padta hai. Ye sab baat jo hai फरखने के लिए मांग करो, आपको फरखने मिल जाएगा, लेकिन ऐसे बड़ा बड़ा चीज दाम पर खींच करके ले जाना, उनके लिए एक्स्ट्रा फरखने होना चाहिए। एक्स्ट्रा फरखने होना चाहिए जो लोग पिकअप पर भारी भारी ब्लॉक लकड़ी लाद करके ले जाता है, क्योंकि लकड़ी का जमाना एक जमाना था कि वो पानी में ओके खींच करके पानी में लोग सामीरी तक ले जाया करता था। इन दिनों में जब लोग ब्लॉक लकड़ी ट्रक पर ले जाते हैं, डार फोर इस ओक अनफरखनिंग फॉर एस द कमिसारस एंड मुतन ना खान के ये सब चीज जो हम कहते हैं ये सही है या ना सही है। अगर आप कहीं बवैस मांगत हुई हो तो हम बवैस लेकर करके तैयार है, मेरे पास बवैस है, इसलिए मैं ये बात कह रहा हूं। जो लोग बड़ा बड़ा ट्रक पर लकड़ी ट्रांसपोर्टर करता है, द कमिसारसन मुतन से फरखनिंग फ्राखन, कहा फरखनिंग है आपके पास कि ना है। ये भैया जी दोस्त देश गोवर्धन के बहुत सही है कि वो नाराज होती है कि जब लोग मट्टी मैला लेकर के आसपास दाम पर ट्रैक्टर या कॉम्बाइन लेकर के आता है। दत्ता नीच ए भैया जी ए भैया जी, मैंने कहा था कल ना स्टेट खर्च एंड डोंक एक
کرخدنگ یا ایک مقدمہ دائر کی ہے کورٹ میں مقدمہ دائر کی ہے کورٹ میں کہا کہ ڈونٹ اور یہ سٹچ خاک کی کہنا ہے کہ کہیں بویس نہ ہے کہ مونکاپ سے آپ بیماری آپ کو مطلب کہ آپ بیمار نہیں ہوگا بولے میڈیس اس نرخنس بویزن میڈیس کہیں ڈاکٹر کے کوئی فرق لاری نہیں ہے کہ یہ مونکاپ اور نیش کپ سٹچ خاک کہتے ہیں اور ڈونک کہ موت اور نیش کپ نہ فرق پریکت ہونا چاہیے کیونکہ کوئی ثابت نہیں کر سکا کہ اگر موت کپ نیش کپ نہیں رہے گا تو آپ بیمار ہو جائے گا یہ کہیں ثابت کوئی کسی نہیں کیا ہے ہیت فرسوس کریٹ اوم ترنس خورسنگ دن بل اپ ہیفن فان دا موت کپ نیش فرپلیختنگ dat door Rekkie Stuttgart en Karel Donk is ingediend, is door de rechter geaccepteerd. Matlab ki ye mukadma dayar karne ke liye, ye mukadma ladne ke liye, in dono ko ijazat de diya gaya hai. Ab dekho sarkar kaun sa faisla leta rechter, hum log intezaar karenge rechter ke baad, ki Monk aur Neuskap ke jaruri hai ki na jaruri hai. کیونکہ کتنے لوگ کہتے ہیں کہ نیش مونکاپ لگا کر کے لوگ چلنے لگا نہ جانے کی وہ چور جاتا ہے یا ایک بشواس منوش جاتا ہے ایک سچا انسان جاتا ہے کیے جاتا ہے کیے آتا ہے پتہ نہیں ہے تو مونکاپ سے بھئیہ جی یہ بیماری جیسے یہ دونوں نے کہا کوئی بیمار نہیں ہو سکتا ہے کیونکہ ڈاکٹر کہیں ثابوت دے نہیں سکا ہے اور فیو پی کل جج کے سامنے کھڑا ہے بھائی جی بڑی دکھ کے بات ہے یہ آدمی اور فیو پی نے نرٹل بونس کا ہتیا کی ان کا لاش ملا اکتوبر کے 14 تاریخ ایک سن پیٹ برک پونڈ میں یہ 13 اکتوبر کے بات ہے 13 اکتوبر سے گھر سے عورت گئی ہے جن لوگ مرچک کے نام سے بھی جانتے تھے 5 اکتوبر امسریس اکٹیوس مورخنس یہ گھر سے گئی ہے ایک لاخر سکول میں بچوں کا نام افسکریب کرانے کے لیے ہمارے سرینام کے جنتا یہ آدمی اورفیو پی 2015 سے 2018 اس عورت سے سمبند تھا یہ ماں بننے والی تھی ماں بننے والے تھی لیکن ابورٹس کی ہے بچہ گرا دیا ایک غصہ سے اورفیو پی نے اس عورت کو لے جا کر کے اور جیسے میں نے کہا برکو پونڈو میں اس کا ہتیا کی ہے کانتون ڈائریکٹر ڈن کا نان ہوں یہ سمسیا پر دھیان رکھی سے اور مقدمہ تو اب جاری بھائی جی نا مقدمہ جاری ہے اور جیسے آپ جانتے ہیں بھائی جی 6 اپریل کو کچھ گواہ کے پوچھ پاچھ اور کیا جائے گا لیکن نرٹل بونس کا موت اورفیو پی کے ہاتھ سے ہوا ہے ایک آدمی بپا بڑی ناراض ہے وہ کے ہے آدمیا وہ ہے مہندر جوگی فیہا پی کا پارلمنٹاریئر مہندر جوگی بہت سے ناراض بھیا اور بڑی سے گھبراہٹ میں ہے کہ کیسے ایک کوالیسی لٹ بیلفور یہ سرکار کے کتنی کٹاس کر رہا ہے جس سرکار میں خود ان کا پارٹی ہے مہندر جوگی بولے قوالی سیلیت ایڈورڈ بیلفور جب دیکھو کٹاس جب دیکھو ناراضی جب دیکھو غصہ اب یہ جوگی بھیا کیا کہتا ہے مہندر کہتے کہ بات یہ ہے سچائی جو ہے میں آپ لوگ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں کیونکہ ایڈورڈ بیلفور سٹارس اولی کا ڈائریکٹر
या एबीएस का डायरेक्टर होना चाहता था, लेकिन खुद उनका प्रत्यय आबो प्रत्यय से यह है और उन्हीं का प्रत्यय का अगुआकार सभापति रॉनी ब्रिंसवेक फीस प्रेसिडेंट है, जिन्हें फैसला लेना चाहिए, वही को फैसला लेना चाहिए इस आदमी के बारे में। लेकिन जब रॉनी ब्रिंसवेक उनका प्रत्यय के जो फीस प्रेसिडेंट है, इस आदमी को एडवर्ड बेलफोर को उनकी अंदर में कोई ऐसा विद्वान नहीं देखा कि उन्हें स्टास ओली का डायरेक्टर या एबीएस का डायरेक्टर के जगह दे दिया जाए, नहीं देखा। इसी कारण से उन्हें खारिज कर दिया। बस तभी से यह बिगड़ गया, तभी से यह खली गुस्सा में बात करता है। बेलफोर ही हूक अम्बिशिस एविल खराब डायरेक्टर वॉर्ड फॉर स्टार्स ओली एविल खराब डायरेक्टर वॉर्ड फॉर एनवीएबीएस। लेकिन आवप इस तो द कंक्लूजन गेकोमन दैट बेलफोर निट खस्खेक इस फॉर डेज हूक पोसिशिस। बस वो आदमी हर एक चीज पर, अखबार में, टीवी पर, यहां डाक ब्लॉक में रोज कोई न कोई इस खेरिंग के बुराई बताता रहता है, टेलीविजन प्रोग्राम में, यहां पर, वहां पर। अब आपका ये टॉपर प्रेसिडेंट चंदी का प्रसाद संतोखी पर कटाक्ष भी करता है, खास करके जब न्यूज सर्फेट एनफी पार्लियामेंट में इसके बारे में जिक्र हुआ। यही अब आपका आदमी बंटवारा करने लगा कोलिसी के अंदर में। प्यारे भाइयों, ये सब बात आपने समझ गया है, ये बात आपने समझ गया। यही बात ने फिर यहां पे एक पार्लियामेंटारियर महेंद्र जोगी ने कहा है, बेलफोर ने इस बात से सहमत नहीं है। बेलफोर पर्टिनेंट लेखन जोगी फोर्थ ऑन दैट बेलफोर 2015-2020 als oppositieparlementariër samen met de VAP heeft gestreden tegen het wanbeleid en corruptieve handelingen van de toenmalige NDP-regering, Desi Bouterse. Bout baat bij mij, ja. Ab pata nahi hai, jisa jogi kehta ki ye aadmi idhar hai ya udhar hai. Pata nahi ki aadmi Belfort gewezen minister van Justitie en Politie uit het kabinet Bouterse 1. Na jane ki admiya idhar hai ki udhar hai. Na? To pata nahi bappa. Tu jane dher insaan. Manus bhi insaan bhauji. Tu jane na. Pata nahi ki wo mard hai ki aurat hai. Mard ke kapde pahinte. Lekin pata nahi ki wo idhar wala ki udhar wala. Haji wala hai. Ya bulkhareye wala hai. Ya kaha ke pata nahi chalta hai. To yehi sab baat देश के अंदर में हो रहा है। ब्रिंसवेक जश्न मनाया भैया शस्त्र फरियादा, अरे बजल बाजा मौसी बजल बाजा, ओ हिलवा भाई हम बताई लक्का की हिल हिल गए भैया, वहां पैर हिलने लगा, घर हिलने लगा, बालकन सीढ़ी हिलने लगा, और जे वहां खड़े खड़े थे हिलने लगा, और जो सो था वो भी खड़े होकर के हिलने लगा। 50 से 60 लोग बप्पा, क्योंकि आप जानते हैं कि ये फीस प्रेसिडेंट रॉनी ब्रिंसवेक खाने पीने वाला इंसान है बाप। रे दादा जनता को मदद करता है, बहुत दयालु इंसान है, सबके मदद करता ही रहता है। तो जश्न मनाया बाप ने, एयरमैन का बोला थे भाई जी अब सबसे कहा है, एक है सस्तक मेंशन दर्ज लख से मेंशन यूरी ब्लेफ एन एन यूर लंग दैट इज मेर दान खनोख ऑन द फेलिसिटेरन ए वनेर मैन ए फन हेव गेटन दैट दे मम ड्रिंग यू वन सानी शाउ द मीटर। ब्रश भाई जी बोले कि मुझे पता है
कि दाम बंद रहा, सड़क बंद रहा, आखसी दस्तरात आपस लोग तो पास। अब मिनिस्टर रमादीन अमर बोले कि इस उत्सव मनाने के लिए ब्रंशे को कोई ऑनटैफिंग नहीं था, कोई बस्केटिंग नहीं था, लेकिन आप तो जानते हैं द फीस प्रेसिडेंट ये देश का और आबोब का ये फोर्स है तेरे भाई जी, इनके पीछे हजारन हजारन इंसान है। अगर सब हजार इंसान इनके मुबारकबाद देना भी चाहा तो कैसे बोले तू नाई है, कैसे बोलिए कि तू बहरे हो। देश ये मौका बड़ी ध्यान से फीस प्रेसिडेंट बनाया और लोग से कहा यंग दिल्ली बॉयस ग्रस खाए पियो भागो। बोले उन्हें पता है कि इनका जन्मदिन था और कोविड प्रोटोकॉल उनको उस पर विचार भी करना है और विचार किया है, इसीलिए लोग से कहा दैट इज मेड द खनुख ऑन द फिलिस्टेर भागो यहां से। ऐसे बात भैल ये जनता देखिए आज बहुत तरह के बात रहा बोलने के लिए काका ना, लेकिन जैसे आप लोग जानते हैं बड़ी दुख की बात है कि आज जो कंट्रोल हुआ है तो पांच नया खफाल, पांच नया लोग बस मैच हुआ है, 175 लोग का मृत्यु हुई है, इंटेंसिव केयर में 2 लोग रह गया है, जिक्र है इसमें 8 लोग। तो हमारे देखने में शायद रखियरिंग ये समस्या को धीरे धीरे फर्सुपल करेगा ताकि लोग कुछ रात तक भी अपने परिवार के साथ कोई जश्न मनाना चाहे, कोई फरियारी मनाना चाहे तो कर सके। तो सरकार को मौका भी देना चाहिए, जो बदरेफ है, कैसीनो है, बार है, रेस्टोरेंट है, ये सब को मौका पूरा तौर पर होना चाहिए ताकि देश की समस्या धीरे धीरे जैसे पहले था वैसे हो जाए। तो यही है हम लोग के गुजारिश है। मौत न्यूज का अभी तक जारी है भाई, जो मौत और न्यूज का जरूर उसको लगा करके चलना दाम पर या कहीं काम पर जाना, कहीं जाना है आपको ना, और सरकार के ये प्रोटोकॉल जो है बनाया है उस पर अमल करना है, 1.5 मीटर खड़ा होना, हाथ का अल्कोहल से धोते रहना, ये बहुत जरूरी है। जब तक सरकार यानी हम लोग को मदद करता है और जो वैक्सीनेट हो रहा है आप वैक्सीनेट करवा लीजिए क्योंकि वो जरूरी इंसान के लिए भाई जी। तो देखिए ये सब बात रहा कहने के लिए काका ना, और हम इंसान से कहते हैं कि हर एक लोग चाहे जहां पर भी आप हो, आप लोग अपने समाज में काम करते रहो, समाज में जनता को मदद करते रहो, समाज सेवक ये जितनी हो सके दिल लगा करके आपको करना चाहिए। इसी कारण से भाई जी रिस्ट्रिक्टिंग हिंदुस्तान से इमिग्रेशन जून के 5 तारीख के लिए एक कार्रवाई रखने के लिए जा रहा है सूरीनाम में, और हम लोग भी मिलकर के इमिग्रेशन के जो लोग यानी उनका नाखसला जैसे बोलते हैं, जिन लोगों का बाल बच्चे जिंदा है, वो दिन आपको मत भूलना चाहिए कि जब हम लोग का बुजुर्ग लोग ने कंठरा काटे हुए है, गुलामी की है, लेकिन उन समय में यहां फर्सत स्ट्रेजस भी था उन लोगों को बचाने और सहायता देने के लिए। रिस्ट्रिक्ट हिंदुस्तान से मिखराज से जनताओं के लिए ऐलान कर रहा है कि वो फर्सत स्ट्रेजस को हम लोग सामने खड़ा करेंगे, जनता के बीच में मोन्यूमेंट के हैसियत से। आप जनता सुनते रहना और इंतजार करते रहना, जून के 5 तारीख रिस्ट्रिक्टिंग हिंदुस्तान से मिखराजी देश जनताओं के लिए, समाज के लिए और हमारे भारतीयों के यहाँ बाल बच्चे जो अभी तक जिंदा है उन लोगों के लिए।
इंदिरा गांधी वह नंबर 187 से 189 तक से साहेब फारूक डाउडी खमी के साथ ऐलान करते हैं। बुध मार्च के 10 तारीख 81 71 साल के उम्र में साहेब फारूक डाउडी के सास बीबी साहिबा फाजीना डाउडी रहमान के माँ इम्तियाज और रियाज के नानी राशेल और नासरीन के ननिया सास शानिया तानिया सोहाना इस्माइल और रिहाना के परनानी मरहूम जलील रहमान के बीवी इंदिरा गांधी वह नंबर 187 से 189 तक के रहने वाली बेवा हसीना रशीद रहमान वफात पाई है। जनाजा के बारे में आरबीएन के आइंदा प्रोग्राम में खबर दी जाएगी। बैठक रात में 7:30 बजे से की जाती है। ईएनआर जनरल शॉप का मैदान इंदिरा गांधी वह पर तमाम रिश्तेदार हर एक को ये खबर दी जाती है। सूरीनाम और कनाडा से रिश्तेदार फारूक और फजीना दाउदी रहमान और बाकी रिश्तेदार खमी के साथ ऐलान करते हैं। बुध मार्च के 10 तारीख 81 71 साल के उम्र में रिश्तेदार फारूक और फजीना दाउदी रहमान रिश्तेदार फजाल और जालीमुन रहमान रिश्तेदार अफजल और रीता रहमान रिश्तेदार नादिर और रोस रहमान रिश्तेदार आसित और शर्मिला रहमान रिश्तेदार जामीना रहमान और माइकल मोहम्मद रिश्तेदार आफताब और कार्ला रहमान रिश्तेदार रोमेना रहमान और दिलप इन सभी के माँ सास दादी नानी और परनानी मरहूम जलील रहमान के बीवी इंदिरा गांधी वह 187 से 189 तक के रहने वाली बेवा हसीना रशीद रहमान वफात पाई है। जनाजा के बारे में आरबीएन के आइंदा प्रोग्राम में खबर दी जाएगी। बैठक रात में 7:30 बजे से की जाती है। ईएनआर जनरल शॉप का मैदान इंदिरा गांधी वह पर तमाम रिश्तेदार हर एक को ये खबर दी जाती है। Dit is Rachid Pierkans Kal Ajorkel. Vandaag gaan we praten met de minister van Binnenlandse Zaken. Daar is minister Bronto Somaharjo. Minister Bronto Somaharjo, welkom in Kal Ajorkel. Dank u wel. Ook van mijn kant een goede avond en gefeliciteerd met uw 64-jarige bestaan. Dank u wel meneer Bronto. Minister Bronto, voor u binnenkwam bracht u even een herinnering dat uw vader minister is geweest. Onder andere van het ministerie van Sociale Zaken en de volgende generatie die bekleedt nu ook een ministerspost, Bronto Somaharjo. Hoe zit dat allemaal in de familie dat jij gekozen bent voor minister? Nou, dit was niet gepland natuurlijk. Er is een reden waarom ik naar voren ben geschoven en u kent de reden. De reden is verraad. Onze achterban zou verraad niet meer kunnen verdragen. Dus er is op een gegeven moment besloten om mij naar voren te schuiven. Want ik zal het volk niet verraden. Zoals mijn vader zegt, hij heeft meegemaakt. Dus hij weet wat hij aan me heeft. Dat is een van de voornaamste redenen. Het bevalt tot nu toe, of ik doe het tot nu toe volgens de familie goed. En daar ben ik blij om. Maar belangrijker is dat ik het goed doe bij het volk. Dat het volk tevreden is over mijn prestatie tot nu toe. Ja. Ben jij ook de volgende voorzitter van Pertjelle Hoer? Dat is helemaal niet in de in de koningslijn? Volgens het koninklijk huis? Nee. Van de familie Somaharjo? Pertjelle Hoer is geen koninkrijk, dat weet u. Pertjelle Hoer heeft heel veel kroonprinsen gehad. Jammer genoeg zijn al die kroonprinsen gesprongen of weggesprongen, verraad. Wij weten nu ook de modus van de tegenstanders. Zij loeren op de nummer 2. We hebben ervoor gezorgd dat we verschillende nummer 2 hebben in de partij. Waaronder een Nasir Eskaak, waaronder een Robert Soenteek. Ik zelf niet. Ik ben misschien nummer 2,5. Dus van koninkrijk geen sprake. En ook nog niet van voorzitterschap voor geen enkele persoon. Mijn vader is tot 2023 voorzitter. En als het aan mij ligt, mag hij dat tot zijn 100ste blijven. Want hij, de politieke ervaring wat hij heeft, heeft niemand in Suriname. En wij jongeren moeten daar flink gebruik van maken. Dus.
Oké. Met Bronto Somarjo praten we vandaag in de Rashid Pierkans Kal Ajor Kal. We gaan u later in deze uitzending ook de gelegenheid geven om de minister een specifieke vraag te stellen. Dus ik wil u bij deze nu al adviseren dat u, als u de gelegenheid krijgt, één vraag kunt stellen. Bereid u zelf er goed voor die vraag. Mocht het zo zijn dat ik die vraag toevallig al heb gesteld, verzoek ik u bij deze niet in herhaling te treden. Minister Somarjo, hoe kijkt u aan tegen de faciliteiten van de gewezen ministers? En wat ziet u graag gebeuren met deze functie waarbij de mensen faciliteiten hebben en de voorzieningen? Hoe kijkt u daar tegenaan? Want u hebt destijds ook gezegd dat ze een platinum kaart hebben gehad. Klopt, ja. Kijk, vanaf dag 1 heb ik gezegd, het werk wat wij mogen doen is een eer. Het is een dienstbaar werk dat we het volk mogen dienen. Tijdens onze ambt krijgen wij al veel. We krijgen een goede bezoldiging, we krijgen beveiliging, we krijgen goed vervoer. Ik vind persoonlijk dat je niet na het ambt daarna nog moet opteren tot eigenlijk je dood van het volk. Het is natuurlijk wel zo dat we in een land leven waar veel rancune is. Dus er moeten naar mijn inziens andere voorzieningen worden getroffen. Ik stel voor, geef degene wachttijd als degene 1 jaar heeft gediend. Geef diegene 70% van de laatstgenoten bezoldiging voor 1 jaar, 2 jaar, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Maar niet tot en met je 60ste een directeursalaris. En daarna nog pensioen. Weet je, dus ik vind dat te veel. Maar dat is mijn mening. De president heeft ook aangegeven dat hij de wet wil veranderen. Wij waren natuurlijk voorvarend vroeg om ook bezig te zijn met de wet. De president heeft de wet aangeboden naar het ministerie van Binnenlandse Zaken. Wij hebben een wet. Wij gaan dat merchen. Ik hoop dat het gemerged mag worden. En uiteindelijk brengen naar het parlement. Want het is niet billig tegenover het volk. Bent u de mening toegedaan als whatever komt uit die nieuwe aangepaste wet, dat de mensen opnieuw ergens moeten gaan solliciteren voor een baan? Nou, ik vind dat we moeten realiseren dat we in een wereld leven, in een Suriname leven, waar er veel rancune is. Dus het moet niet zo zijn dat de gewezen ministers op straat staan en daar niks hebben. Geef hun de kans om een bedrijfje op te richten. Geef hun de kans om bij een staatsbank een goedkope lening te lenen. En als zij moeten solliciteren bij Lanti, de vraag is, word je aangenomen? Dat is de grote. Als ik geen minister meer af ben en er is een andere partij aan de macht, weet ik zeker dat ik niet word aangeroepen. Ja, hoe zou die aangepaste wet eruit moeten zien? Wat zou je graag erin willen zien? Want de gedachten gaan van minister Bronto en als zodanig de regering in totaliteit en de gedachten van de president, dat is leuk. Maar dat moet vervat worden in een wet. En hoe zou dat eruit moeten zien? De wet moet rechtvaardig zijn. Nogmaals, ik blijf dat herhalen. We moeten rekening houden met de realiteit. En de realiteit is nu dat op dit moment gewezen ministers te veel geld kosten. Let wel, er worden veel wetten gemaakt, niet voor de partijen die aan de macht zijn. Die op dit moment aan de macht zijn. Er is een periode geweest, afgelopen 10 jaar zijn er 65 ministers geweest. 65 ministers. In welke periode? De afgelopen 10 jaar. Afgelopen 10 jaar. 65 ministers. Die kosten de staat miljoenen. Wij zeggen, het moet niet zo zijn, het kan niet zo zijn dat je minister af bent en dan nog de staat miljoenen kost. Hetzelfde geldt met die SZF-pasjes. Een SZF-pasje kost 2500 per persoon of per gezin aan het SZF. Wij hebben toen gezegd, luister, de gewezen ministers, wij gaan ervan uit dat ze iets meer tijd hebben als de actieve ministers, we krijgen geen SZF-pasje meer. Dat scheelt dan 2500 SZD per maand, per kind, per gezin, ik weet niet precies. Maar ze krijgen wel dezelfde voorzieningen. Ze kunnen gewoon declareren bij ons, ze kunnen een garantiebrief krijgen. Maar bepaalde ministers waren het daar niet mee eens en die hebben mij nu naar de rechter gebracht. Dus ik wacht af, ik hoop dat... Ja, dat heb ik ook begrepen, maar u hebt ook gezegd dat enkele ministers of de ministers een soort platina superkaart hadden, klopt dat? Ja, dus alle gewezen ministers hadden een platina. Maar waarom hebt u dat niet genuanceerder uitgedrukt? Omdat ik ben ook een gewezen minister, maar ik heb geen platina kaart gehad. Daar had ik het zo. Anders wekt u de indruk dat iedereen erbij hoort. En toen ik dat hoorde, zeg ik, hey, dat heb ik toch nooit gehad? Nee, alle gewezen en ik heb het ook overigens nooit gevraagd. Nee, alle gewezen ministers hadden er recht op. Laat me het zo, verwoorden. En laat me het zo uitleggen, u was meer uitzondering dan regel die het niet heeft gehad. Dan. Ja, want ik dacht, die minister moet toch een beetje genuanceerder praten. Ja. Ik had misschien moeten zeggen, 150 ministers min die van Farid Pierkan. Oh, waarschijnlijk wel. Waarom publiceert u die lijst niet van die ministers? Kijk, want u beheert dat, het is onder u.
ministerie? Kijk, we zitten natuurlijk... Want het zijn publieke functies. Het zijn geen functies voor een private onderneming. Kijk, we zitten natuurlijk ook met een beetje privacy. U moet ook rekening houden. Ik ben niet minister van sensatie. Ik blijf niet steeds lijsten produceren. Maar het zijn publieke functies. Wanneer het nodig is, zal ik die lijsten publiceren. Maar legt u mij uit, wat heeft het voor nut om dat bekendbaar te maken? Ja, de mensen hebben recht om te weten wie allemaal gebruik maken van belastinggelden. Ja, klopt. Zo zijn er ook gewezen ministers, waaronder u ook, die dubbele salaris hebben. Nee, dat heb ik. Ik ben gepensioneerd. Ja, oké. Okay. Of dubbele salaris had, voordat u was gepensioneerd. Nee, ik had geen dubbele salaris. Wat had u dan? Ik had recht op die, hoe noem je dat ding? Dat directeur zijn. Ja. En dat is een van de dingen die wij willen veranderen. Dubbel, dan had ik twee, maar dat is geen twee. Dus, maar u opteerde op datgene wat ik wil veranderen. Ik wil niet dat wanneer we minister af zijn, dat we daarop kunnen opteren. Dat is een van de dingen die ik echt wil afschaffen. Want het kost de staat. En wanneer gaat dat gebeuren? Want ik hoor dat al dichtkeren, maar ik zie nog geen schot in de zaak komen. Klopt. Ik vind het mooi dat u dat zegt. Er is bij deze regering in veel zaken politieke wil. Ook bij dit. De president heeft zijn versie van de wet al aangeboden aan het ministerie van Binnenlandse Zaken. Mm-hmm. Wij zelf waren zo voortvarend om ook een wet te maken. Mm-hmm. Die gaan wij proberen te merchen. Ik ga de president vragen om de ideeën wat wij hebben te mixen met die van hem. Om tot een betere wet te komen. Ja, maar jullie zitten al 7 maanden. Wanneer kan dit volk ernaar uitkijken? Vlak voor de verkiezingen? Nee. Wanneer? Is er een timeline? Er moet toch een timeline zijn? Niets kan eindeloos zijn. Nee, klopt. Ik wil het dit jaar wil ik het nog op de agenda brengen. Want het gaat niet meer schijn voor die gewezen ministers. Je kan het is voor iedereen. Dus voor mijn generatie ministers gaat het gelden. Ik wil het dit jaar nog doen. Maar niet alleen dat hoor. Ik wil ook de wet op klokkenluiders, de wet openbaarheid van bestuur. Ik wil zoveel wetten. Ja, we komen even nog daarna. Wat doet u met de tientallen raadsadviseurs die destijds waren benoemd geworden door de vorige regering, die allemaal op het niveau van een minister gelijk werden getrokken? Wat doet u daarmee? Hebt u ze al ingetrokken? Hebt u ze al bedankt? Wat is de stand van zaken daarmee? Ja, die hebben wij brieven aangeschreven. Kijk, we moeten wel rekening houden met een personeelswet. We leven gelukkig in een land van wet en recht. Zo heb ik ook 400 zoveel beleidsadviseurs aangetroffen. Wat wij daarmee hebben gedaan, we hebben ze opgeroepen om te komen. Nee, ik heb het dus specifiek die raadsadviseurs. Die raadsadviseurs valt onder het kabinet van de president. Dus dat valt niet onder jou. Dat valt onder het kabinet van de president. Maar heb je een advies uitgebracht als minister van Binnenlandse Zaken om te zeggen wat we ermee moeten doen? Er is mij geen advies gevraagd, maar ik weet zeker dat de president mijn advies daarvoor niet nodig heeft. Dat weet ik zeker. Oké, prima. Met minister Bronto Somhaju praten we vandaag in de Rashid Pierkans Kalajerkel. Minister Bronto, voor het gemak zeg ik Bronto. Ja, hoor. Graag. Ik ga heel mijn leven Bronto blijven. Als je het beter wil, kan ik ook zeggen, zijn excellentie. Nee. Noem me alsjeblieft Bronto. Want hoe je het wil. Ik ga heel mijn leven Bronto blijven. Prima. Minister weet ik niet hoe lang, maar mijn hele leven zal Oké, minister Bronto want dat is een beetje makkelijker, hè? Prima. Dat is een beetje makkelijker. Prima. Oké. In het parlement, recentelijk, een poos geleden, hebt u gezwaaid met een aantal documenten van hier heb ik er 300 zoveel beleidsadviseurs, bla bla bla, allerlei documenten. Uiteindelijk zijn deze documenten op Facebook en op social media terechtgekomen. Wat hebt u intussen gedaan met al die mensen waarmee u hebt gezwaaid? Oké, we hebben ze opgeroepen, want niet alle 400 waren niet aan het werk. We zijn op een gegeven moment gekomen tot 69 die echt niet aan het werk zijn gekomen. Die hebben we weer opgeroepen, een soort van functioneringsbeoordelingsgesprek. En nog een keer opgeroepen. En op een gegeven moment gaan wij ze afhandelen volgens de personeelswet. Net zoals ik 300 contracten op enkele diensten heb afgehandeld volgens de personeelswet. Ik heb contracten aangetroffen waarvan mensen enkele diensten leveren, maar die diensten werden niet geleverd. Die heb ik stopgezet. Dat scheelt de staat al miljoenen per maand. Zo gaan we dat ook doen met de beleidsadviseurs. Want we hebben een personeelswet waarmee we rekening moeten houden. Concreet, u hebt ze opgeroepen. Wat hebt u met ze gedaan? Dan hebben ze gevraagd wat hun competenties zijn. Kan je rapporten schrijven, kan je dat niet? En op een gegeven moment filter je steeds meer. En nu hou je 69 over. Hoeveel heb je eruit? Ik denk dat we nu op 69 komen. Ik denk dat als we zo doorgaan met de snelle tred die we hebben. Hoeveel hebt u eruit nu? 69 denk ik dat niet capabel is om zichzelf beleidsadviseur te noemen. Maar wordt een adviseur niet aangesteld bij een minister? En wanneer de minister gaat, is het niet goed gebruik, dat die adviseur toch ook maar moet gaan? Nee. Want wie zegt dat ik die adviseur nodig heb? Nee. Want laten we zeggen dat u minister bent geworden en u wordt opgeschreven met 10 adviseurs van de vorige minister. En wat moet u daarmee doen? Ja, volgens de personeelswet zijn ze in vaste dienst. Maar dat is ook mooi dat u dat aanhoudt. Ook deze wet. Ik heb een wet voorbereid en gegeven aan de president rechtspositie, politieke benoemingen. Ik wil gaan naar een soort systeem, want de politiek gaat altijd mensen benoemen, dat zal altijd zo blijven. Maar ik wil naar een
een systeem gaan dat degene weet dat wanneer je door de politiek bent benoemd, dat je ook weggaat met degene waardoor je bent benoemd. Kunnen ze niet op een contract worden genomen, samen uit, samen thuis met die minister? Ja, dat is een heel goed idee, maar de mensen waar u het over heeft zijn niet op contract aangenomen. Nee, dus maar je kunt toch nieuwe regelgeving maken voor de toekomst. We zeggen, oké, dat is niet minder zeker goed gegaan. Weten, zeker en nu weten. Hebben we een nieuwe start. Zeker en, weten. Hebt u dat al gemaakt? Of ik, heb dat maken? Ik heb dat aangeboden aan de president en hij zal dat bekijken. En wanneer nodig, en ik weet zeker dat hij dat gaat doen, gaan we dat invoeren. We hebben nog tijd, we zitten pas 7 maanden. Ja, maar de bevolking heeft geen tijd. De bevolking heeft geen tijd. De bevolking, ik ben blij dat ze geduld hebben, maar zij zien ook dat we bezig zijn, toch? Merken ze dat? Wat zegt u? Merken ze dat? Ik ga ervan uit van wel. Kijk, waarom publiceert u die namen niet van die mensen die hebben afgevloeid op basis? Al is er geen wet van openbaarheid van bestuur, maar u kunt het uit uzelf wel doen, toch? Ja, kijk, het is niet. Want het hoeft niet per se te zijn dat omdat iemand iets moet vragen, iets gedaan moet, moet gebeuren, toch? Ja, het is niet mijn systeem om namen zomaar te publiceren. Het zijn publieke functies. Ik blijf er nog bij, zijn publieke functies. Ja, maar dan nog, ook al zijn het publieke functies, het is mijn prerogatief om ze niet te publiceren. En ik ja, dat klopt, om ze dat niet klopt te maar als ze worden betaald door het gelden van de belastingsbetaler, de bevolking betaalt ze. Ja. Heeft de bevolking toch om terecht, waar gaat mijn cent naartoe? Ja, klopt, maar dan ben je een beetje schandpaalpolitiek en dat is niet mijn... Nee, niet de mensen die goed werk verrichten hoeven zich niet te schamen, toch, als hun naam wordt gepubliceerd. Ja, schaamtegevoel gaat bij de mensen die niet functioneren. Oké, maar wat bereiken wij ermee? Wat bereiken we ermee? Dat de bevolking tenminste weet wie wordt betaald met hun geld. En maar dat willen ze wel weten. Dat wil ik graag doen, maar dan moet je de hele linie meetrekken. En dat moet je doen, waarom niet? Nee, maar ik wat ben is niet, zo verkeerd eraan? Ik ben niet, komen er ook misschien vrouwen voor die niet op de lijst moeten staan van mensen die... Dat ze binnen hebben gebracht. Gaan we te veel weten? No, mogen no, ze niet alles weten? No, er zullen... Want ik zie ook artiesten zijn daarop. Ja, zangers zijn daarop. Klopt, mensen klopt. Die je vragen van... God, moest die nog even daarop? Klopt. Er zijn artiesten op. Er zijn, soms terecht, soms min. Onterecht ook waarschijnlijk. Er zijn vrouwen op. Er zijn kinderen op. Er zijn hele gezinnen op. Er zijn zelfs invaliden op. Die niet eens weten dat zij erop staan. Dus geeft u mij wel de kans om mijn ambt zo... goed mogelijk te vervullen. Wanneer kunnen we wat resultaten verwachten ervan? Nou, een van die resultaten is dat ik al 300 contracten heb opgezegd. Mm-hmm. Dat is nog nooit gebeurd in de Surinaamse geschiedenis. Okay. Dat scheelt al 2-3 miljoen per jaar. Dat is een van de resultaten. De resultaten is dat ik van de beleidsadviseurs die ik heb opgenoemd al 69 heb geïdentificeerd. Mm-hmm. En wanneer het zover is, gaan we ze kunnen afhandelen volgens de personeelswet. Want nogmaals, wij zijn een regering van wet en recht. We kunnen ook gewoon... Maar dat verliezen we toch en dat heeft allemaal geen nut. Wij zijn de regering van wet en recht en dat moeten wij ook uitstralen. Oké, waarom hebben... Ik dacht één ex-minister heeft je naar de rechter gesleept. Waarom heeft hij naar de rechter gesleept? Ja, die goede meneer wil zijn platinum pas hebben waar u geen gebruik van heeft gemaakt. Maar dat willen wij niet. Wij hebben dat besloten in de Raad van Ministers om te besparen in het kader van het efficiënt gebruik maken van staatsgelden. Hebben wij gezegd van... Alleen de actieve ministers krijgen een platinumpas en de gewezen ministers krijgen dezelfde voorzieningen, maar hun moeten wel declareren. Dus ik ben naar de rechter gebracht. Heb je een platinumpas nu? Ik heb een platinumpas. Waarom? Omdat ik een platinumpas heb. Ik weet niet waarom. Ik heb het zo aangetroffen. Maar vind je niet dat je even volksman bent en dat je op gelijkheidsbeginsel ietsje meer dan de bevolking moet en niet te veel meer? Laat me daar gelijk duidelijk Want dat over. Vragen die mensen steeds. En straks gaat iemand je bellen en het je vragen. Nee, dus nee, liever vraag nee, ik het. Nee, u mag het vragen. Laat mij daar gelijk duidelijk over zijn. Ik vecht niet om geen enkele platinumpas. Nee, het is niet persoonlijk, het is algemeen. Nee, ik ga je uitleggen. Sinds ik minister ben, heb ik gemerkt dat wanneer ik bijvoorbeeld naar een begrafenis ga, dat ik uit de rij word gehaald om eerder afscheid te nemen. Zo ook met platinumpas. Ik vecht daar niet om. Het is iets waar je recht op hebt, zonder dat ik het wil gebruiken. Dus je hebt er wel moeite mee, maar je hebt het niet weggehaald? Nee, ik heb er geen moeite mee, helemaal niet. Het is iets waar ik recht op heb, net zoals een agent recht heeft op zijn wapen. Maar vindt u dat het terecht is, terwijl de bevolking een gewone SZF-kaart heeft? Ik vind het niet onterecht. Er is een reden natuurlijk achter. Wat is de reden? De reden is dat wij... in de memorie van toelichting of als het zo is, dat er wordt gesteld, ons gezin geeft veel, offert veel voor onze ambt, onze ministerschap. U weet dat, u was zelf ook minister. Ik heb mijn medische voorziening altijd zelf betaald, by the way. No, ik heb er nooit gebruik van gemaakt. Ik vraag het nu, omdat er een nieuwe regering is. Deze regering heeft goede intenties. De bevolking vraagt steeds, waarom is er geen gelijkheidsbeginsel op dit stuk? Mens is mens. Nou, laat mij weer antwoorden. Want dit is altijd een issue, dus daarom vraag ik het. Maar ik ga die issue voor je afronden. Ik ben de almachtige dankbaar dat ik er ook nooit gebruik van heb gemaakt. Ik ben bang dat wanneer u
gaat vragen, waarvoor maak je gebruik van een platinum pas? Dat je me straks gaat vragen, waarvoor zit ik op een leren stoel? Waarvoor heb ik gebruik van een chauffeur? De medische voorziening is altijd een issue geweest 10 jaren lang in deze uitzending. En de bevolking vraagt zich steeds, waarom is er geen gelijkheidsbeginsel? Maar die vraag gaat straks weer komen, dus liever geeft u me een goed antwoord. Nou, ik denk dat u er een issue van maakt. Het is een vraag. Oké, dan gaat iemand u bellen. Als u vindt dat ik een issue maak. Dan wachten wij op die vraag. Maar waarom denkt u dat de regering het wel mag hebben en die bevolking mag dat niet? Nou, ik vind ook dat de bevolking recht heeft op goede gezondheidszorg. Dat is ook een van de redenen dat wij continu elke RVM wordt er steeds geld gegeven aan volksgezondheid. Maar dat is ook een van de rotzooien die we hebben. Had u een platinumkaart voor uw minister werd? Die we hebben. Ik had wel verzekering. Hoor. Ja, dus dat ik klopt. Weet niet of het platinum is. Nee, dat klopt. U had een verzekering. Maar wat is zo plotseling veranderd in 7 maanden? Ook dat ik minister ben geworden, toch? Dus het ambt brengt wilde met zich mee. Nou, het ambt brengt positieve dingen met zich mee. Maar aan de andere kant, er waren betere tijden dat je minister of president kon worden. Want de rommel wat we hebben aangetroffen is niet maas. Maar ik zal u niet ontkennen. Het ambt brengt, wat ik net al heb gezegd, het ambt brengt veel goede dingen met zich mee. En daarom, als ik geen minister meer ben, hoeft dat ook niet meer. Oké. Dit is Rashid Pierkans Kal Ajorkal. We praten met Bronto Somaharjo. Voor de mensen die niet weten wie Bronto Somaharjo is, om je te herinneren, hij is de zoon van Salam Somaharjo. En als je in Suriname bent geworden, heb je al wel zeker gehoord van Salam Somaharjo. En hoogwaarschijnlijk moet u nog gaan wennen met de naam Bronto. Maar hij zit er al pakweg zeven maanden al aan als minister van Binnenlandse Zaken. De verkiezingen zijn achter de rug. Hebt u de rapportage van de verkiezingen al gehad van het ministerie van Binnenlandse Zaken? Want de organisatie was in handen van het ministerie van Binnenlandse Zaken. Ja, we hebben een aantal rapportages gehad. We hebben ook laatst van het CAS gehad. Wij zijn natuurlijk al gestart met de post-electorale activiteiten van de verkiezingen. Onderzoeken naar verkeerde ongeldige stembiljetten. Ik kan u daar even een sidestep over geven. Wij hebben zijn er bijvoorbeeld achtergekomen dat er in een kiesbureau van Coroni die avond 64 ongeldige stembiljetten waren. Na nader onderzoek bleken dat er maar 6 te zijn. Dus we hebben een aantal rapportages gehad. We nemen die door, want de verkiezing van laatst was inderdaad niet zo geweldig georganiseerd als wij dat willen. U mag weten, onze verkiezingen staan wereldwijd bekend als een van de beste. In The Economist, in het Blad van Amerika, hebben wij zelfs een 9.4 gehad voor het organiseren van verkiezingen. Dus het is jammer dat de laatste zo slecht was georganiseerd. Maar ik kan het volle garanderen dat de eerstkomende weer een van de beste wordt. Ik heb een heel goed team onder mij, een heel enthousiast team. Die heeft geleerd van hun fouten en wij gaan Wat zijn de pijnpunten geweest van de afgelopen verkiezingen in de rapportage? Communicatie. Wat voor communicatie? Ja, communicatie tussen de verschillende actoren. En dat moeten wij gewoon oppakken. Tussen alle actoren, of het dan OKB, CHS, of ASV was, of de directeur, of de minister. Het was allemaal communicatie. Oké, de verkiezingen kosten bommengeld. Het stamt uit het jaar 0. Hoe kijkt u tegenaan over digitaal stemmen? Want u hebt er 4 jaar voor om daarvoor te bereiden. Ja, ook die mogelijkheden gaan we bekijken. Maar wij moeten met alle actoren rekening houden. We zitten natuurlijk ook met de ouderen. Hoe gaan zij daarmee om? Maar over digitaliseren, dat willen we maar met alles doen. Zou er geen dual systeem ingevoerd kunnen worden? Dat voor zij die kunnen en voor zij die niet kunnen, kunnen niet? Klopt. Wanneer de tijd daar is, zal ik dat zeker aanpakken. Maar ik ben nu bezig met de post-electorale activiteiten. Dat is onderzoeken naar stembiljetten, ongeldige stembiljetten, kaarten die niet zijn geleverd. We zijn nu bezig met het voorbereiden van een grote evaluatie tussen CHR, OKB en de verschillende politieke partijen. Dus we zijn continu bezig. Verkiezingen is een dynamisch proces. En nogmaals, de laatst gehouden was slecht, maar de eerstkomende worden beste. Oké, hebt u al een werkgroep die eventueel digitaal stemmen gaat bestuderen? Nou, we hebben een werkgroep Algemeen Secretariaat Verkiezingen. Zij zijn nog niet bezig met het digitaal stemmen, maar wij gaan uw idee meenemen, natuurlijk. Oké. Rashid Pierkans Kal Ajorkal, het kiesstelsel. We praten al 10 jaren erover. Er zijn verschillende meningen erover dat het gewijzigd moet worden. Wat is uw mening daarover en vindt u het huidige systeem rechtvaardig? Nou, het is voor elke partij is het wel een keertje rechtvaardig en dan niet weer een keertje rechtvaardig. Dit systeem bestaat al 100 jaar. Voor mijn part mag het zo blijven. De sterkste wint, degene die moet winnen zal winnen. Of je het nou linksom of rechtsom doet, u ziet het. De laatste verkiezing zijn er ook veel dingen veranderd. Ik moest nog lachen, de president zei laatst van je verandert geen regels om te verliezen.
Maar de laatste verkiezing was toch verloren door degene die de regels heeft veranderd. En bent u geen voorstander van evenredig kiesstelsel? One man, one vote? One woman, one vote? Ja, dan moet je teruggaan naar gelijkheidsbeginsel. Kijk, dan moet je teruggaan naar het verleden. Onze broeders, vooral van het binnenland, die hebben een hele achtergestelde functie, achtergestelde positie. Geef hun de kans om, om de schade in te halen, om het maar zo te zeggen. Oké, dus de man van Komowene blijft benadeeld ten opzichte van de andere mensen. Nou, ik weet niet of je het benadeeld noemt. Want ik betaal gelijke belastingssysteem, maar ik heb niet dezelfde kwaliteit in mijn stemvoting. Ja, maar u betaalt gelijke belastingssysteem, maar u heeft wel school en daar niet. Nee, maar we betalen volgens het belastingssysteem iedereen hetzelfde. Maar waarom heb ik dit in de stemmen zijn we niet gelijk? Wat maakt me beter dan die man van Komowene? U heeft het over de stemmen, waarvoor hebben ze daar geen stroom? Nee, we hebben het niet over zo. We hebben het over stemmen. Ik heb het daar wel over. Nee, we hebben het over stemrecht. U moet niet springen van links naar rechts. Anders gaan we in een kippenhok terecht met eieren. Nee, kijk, ik ben zo iemand Want dit is geen politieke podium. Dit is Kalajorkal. Hou u in lijn. Ik ben zo iemand die graag de dingen globaal bekijkt. Ik heb het over het kiesstelsel. Ik heb het over het stemrecht. Ik heb het niet over kippen en eieren. Als u daarover wil praten, kunnen we ook daarover praten. Ja, dat zullen we dan straks doen. U heeft het over de kiesstelsel. Maar wat ik zeg, om uw antwoord op uw vraag te geven. Ik vind het nou goed. Laat het zo. U vindt het goed. Vindt uw vader het ook goed? Dat weet ik niet, dat moet je aan mijn vader vragen. Maar hij is voorzitter, maar u bent ook lid van de partij. Nee, maar denkt u? Wat is de gedachtegang? Dat weet ik niet. Ik kan niet in iemands gedachten kijken. Maar serieus? Je communiceert niet met je pa? Nee, u vraagt om naar zijn gedachten te kijken. Maar je communiceert niet met je pa aan het eten. Hé, pa, wat denk je? Wat gaan we doen? Ik communiceer niet daarover. Serieus? Ja, serieus. Oké. Dat is wel vreemd. Ik communiceer wel alles met mijn vader. Ja, ik ook. Veel, maar dit niet. Nee. Dat mag toch? Dat is een beetje raar. Nou, we zijn wel rare drukken. Oké, dit is Kalajor Kalk Somaharjo. De ene Somaharjo communiceert niet met de Somaharjo, maar ze eten wel aan één tafel. Maar u moet wel rekening houden, ze communiceren niet over alles met elkaar. Correct? Precies. Oké, dit is Kalajor Kalk. Laten we aangaan personeel. Vijf minuten voor de klok van 12 zijn er een heleboel mensen in dienst genomen. Hoe ga je om met al die mensen die in dienst zijn genomen? Duizenden mensen, dat is ook een van de dingen die we hebben aangetroffen. De afgelopen 5 jaar zijn er 17.000 mensen in dienst genomen. Ook dat is een probleem die we moeten oplossen. Wij zijn begonnen met de landsdienarenregistratie, waar wij uit een beeld krijgen van hoeveel mensen zijn er aan het werk, welke hebben nog geen plek, welke hebben nog geen loon. En ik wil daar een shared service center opzetten. De mensen die overtollig zijn, om zo maar te noemen, zet ze onder een grote shared service center en verdeel ze dan weer onder de private sector of bij andere ministeries. Hoe denkt u ze te verdelen onder die private sector? Hoe moet dat toegaan? Uitlenen aan de private sector. We doen het nu al. We lenen uit aan de Polytechnisch College, aan het NATIN. Ik was laatst bij Stiers. En wat houdt dat uitlenen in? Wij geven ze, wij betalen de lonen, maar ze hebben dan wel werk. Heb je? Want nogmaals, er is... En hoeveel hebt u al uitgeleend? Want dat is geen slecht idee, maar hoeveel hebt u al ongeveer... En van welke departementen hebt u ze gehaald? Nee, ze zijn bij mij Binnenlandse Zaken. Oh, Binnenlandse Zaken, en wij hebben ze uitgeleend aan Stichting Matuku, aan Stichting Ruma's, aan Polis Technisch College, aan het NATIN. En zo willen Oké, maar ze blijven wel binnen de personeelswet van de overheid. Klopt. En hoeveel hebt u gehaald eruit? Nou, dat weet ik niet precies, maar het is een aantal, ja. Want we krijgen steeds verzoeken binnen. En willen die mensen wel gaan? Want werken voor een private onderneming is totaal anders dan bij die overheid. Nou, ze hebben dezelfde rechten, toch? Ja, maar het werk is anders. Jou is 7 even en niet bij mij. We hebben 8 dagen in een week dat je werkt. Nou, bij mijn ministerie is het geen 7 even. Hoor. Ik heb dat al een aantal keren proberen recht te trekken. Willen ze wel gaan? Hoeveel hebt u gedaan? Want ik heb het idee ook gehoord, maar er zijn weinig gegaan van een ander ministerie. Nee, maar dat kan, omdat die ministeries niet over het personeelsbeleid gaan. Ik ga over het personeelsbeleid. Hoeveel hebt u afgevaardigd? Nou, dat weet ik niet precies hoor. Maar het zijn een cijfer tussen 1 en 100? Ja, dat zeker. 1 en 100. Zeker. Maar met de goal om heel veel meer te plaatsen. Oké, wat gaat u eraan doen om te voorkomen dat er in de toekomst op de valreep of wat dan ook geen mensen in dienst worden genomen, zodat we straks weer geen overtollige handel weer krijgen. Want iedere politieke partij doet het min of meer vlak voor de verkiezingen. De een nog erger dan de andere, maar het gebeurt wel. Het is wel in het verleden door iedereen gebeurd. Ja, ik ben blij dat u dat zegt. Dat is gelijk dat u uw eigen vraag beantwoordt of het volk wel ziet dat we bezig zijn. Ook daarmee zijn we bezig. We gaan een wet of iets opstellen dat een demissionaire regering bepaalde zaken niet meer mag uitvoeren. Ik vind wel... Bepaalde wetten
worden nogmaals niet voor deze partijen gemaakt die nu aan de macht zijn. Mm-hmm. Maar we moeten het voortbestellen. Het anticorruptiewet is niet voor ons gemaakt. Mm-hmm. Wanneer bij ons mensen in de fout gaan, dan belanden ze in de gevangenis. Het overschrijden van het leningsplafond is niet voor ons gemaakt. De verraderswet, de terugroepwet is niet voor ons gemaakt. Mm-hmm. Want wij hebben nooit partijen omgekocht. En ook de wet dat een demissionaire regering weinig of niks mag doen, gaan wij ook maken. Dat hadden wij ook besproken, dus okay, dat komt. Dus dat maar dan nog zal je altijd hebben dat de politiek mensen in dienst neemt. Dat heb ik net ook gezegd. Ik heb een wet aan de president aangeboden, wet rechtspositie politieke benoemingen. Zorg ervoor dat de mensen weten wanneer je wordt aangenomen door de politiek, dat je ook weer weggaat door de politiek. En je mag altijd opnieuw solliciteren. Er zijn heel veel zaken, meneer Pikan, die recht getrokken moeten worden. Ja. Maar stapje bij stapje, ja, beetje stapje bij stapje, wanneer kunnen we die eindstreep? Hebt u een timeline? 5 jaar. 5 jaar, dus je hebt nog 4 jaar om dit alles te doen. Zeker. Vindt u niet 4 jaar lang? Nee, om wetgevingsproducten te gaan maken? Nee, verspreid toch? Ik wil bijvoorbeeld die wet van gewezen ministers wil ik dit jaar brengen. Oké, dat heb je al gezegd. Maar ik kan, er zijn 17 ministers. Okay. Er is een heel parlement. Je kan toch niet alle wetten doen. Hebt u genoeg juristen in dienst om al die wetgevingsproducten van u te bestuderen en om te maken? Want u bent bij uitstek een administratieve juridisch ministerie. Nou, het ministerie bezit heel veel knappe koppen. Dat heb ik laatst nog gezegd. Die werden toen niet gebruikt en wij gaan ze gebruiken. Het ministerie heeft heel veel kaderen en ik ben blij om dat. We roepen ze allemaal op. We roepen ze allemaal weer op. Dus we hebben genoeg juristen. Hebt u genoeg stoelen en tafels om al die mensen te accommoderen? Want ik kan me best niet voorstellen van... Nee, we hebben jammer genoeg niet genoeg aan tafels. Gelukkig, ik wil bijna zeggen, gelukkig is corona er. Maar ik wil het niet zo uitdrukken, want nu zie je dat je vanuit huis kan werken. Je ziet dat je bepaalde afdelingen te veel waren. Dus corona heeft toch iets goeds gebracht. De mensen die van huis werken, wat doen ze specifiek? Want ik hoor mensen werken van huis. Maar geeft u een voorbeeld wat sommige mensen van huis uit doen? Ja, zij krijgen opdrachten mee. Of het nou personeelszaken zijn, of het nou van CPA is, of het nou van een andere afdeling is, BGA, speeches schrijven. Ze krijgen opdrachten mee. En dat doen ze wel van huis? Ja, ze moeten wel, ja. Maar dan krijg je straks ook weer het probleem. Ik gebruik mijn airco thuis, ik gebruik mijn stroom thuis. Dus flexwerken moeten we naartoe. Maar wij zijn een jonge natie en ik hoop net als u dat we veel sneller gingen. Maar soms is te snel gaan ook. Ja, 90% van mijn personeel werkt wel van huis. Ik ben sneller dan jou. Ja, maar ik ben lantiman. Jezus, dat is toch net een verschil. Daarom zeg je, wij werken 8 dagen per week. Nee, maar deze minister werkt ook 34 uur per dag. Maar 7 dagen per week, maar ik heb 8e dag. Ja, oké. Goedenavond, dit is Rashid Pierkans, Kalajor Kali, bent in de uitzending. Gaat u gang. Laat me beginnen met te zeggen, assalamu alaikum. Ja, walaikum assalam. U beiden, een gezegende avond. En mijn naam is Farid. Mooie naam, hè? Ja, gewoon. Daar bestaat er geen twijfel over. Ga je gang. Ja. Ik ben het gedeeltelijk eens met de minister. Maar ik ben het ook weer niet eens met bepaalde zaken die hij aanhaalt. Vooral wat betreft politieke handelingen die straks moeten gaan plaatsvinden. Deze regering die er zit. En dat moet hij goed in de gaten houden, is een combinatie van de VHP met de ABOP. U bent toevallig van de ABOP, u hebt 8 of 10 zetels binnen het totaal gebeuren. Ik ga even een correctie doen, hij is van Percaya-Luhur. Percaya-Luhur combinatie, ja, met ABOP, correct. Dankjewel. Dus u moet daarmee rekening houden dat wanneer u straks een wet wil doordrukken, u de totale meerderheid van het totale parlement zal moeten hebben. Maar daar kom ik zo direct op neer. Waar ik het helemaal met u eens ben, is dat elke minister die op dit moment is aangesteld om het werk voor de staat te doen, en daar heb ik totaal geen enkele moeite mee, voor mij meer dan een platinum behandeling zou mogen hebben. Omdat de mensen zich dag en nacht inzetten. En je weet niet waar ze komen. Maar uw voorgangersministers hebben ook hetzelfde werk gedaan wat u nu doet. Ja. En het is naar hun toe niet eerlijk dat ze op een gegeven moment uit dat systeem worden gegooid om ook wel die behandeling te krijgen van het SZF. Maar dat ze zouden moeten declareren. Ik wil nog verder gaan.
Mensen zijn niet zomaar aangesteld door de president. Ze zijn benoemd en daarna beëdigd door de president. En wanneer een persoon uit een bepaalde ambtelijke positie of een bedrijfspositie wordt gehaald om een job te doen voor de staat, dan krijgt hij dus een vergoeding voor die job. Maar wanneer hij straks klaar is met zijn job, u zei van zoveel 60 ministers daarvoor, ja, waar gaat hij dan naartoe? Hoe zal hij moeten worden bezoldigd? Of zijn gezin moeten gaan verzorgen. Dus we moeten daar verschrikkelijk voorzichtig mee zijn. Ik verdien nu bijvoorbeeld, ik geef maar een voorbeeld, ik verdien nu 5.000. Ik word geroepen morgen door de president of een president. En ik zal gaan vliegen van 5.000 naar 25.000. Wanneer ik straks minister af ben, is mijn dagelijks leven gebaseerd op een inkomen van 25.000. Ik ga terugvallen. Waar moet ik nou tenminste 15.000 of misschien 10.000 gaan verdienen om rond te komen binnen mijn sociaal leven? Dus u moet daarmee verschrikkelijk voorzichtig zijn. Okay. En dan is er nou een grote hamvraag. U hebt steeds gesproken over gewezen ministers. Zal deze regel ook gelden voor alle gewezen presidenten? Die het dubbele van wat u verdient. En die geen president meer van de staat zijn. Ze zijn allemaal wel, ze dragen de status nog steeds als gewezen president. Er is een wet gemaakt. Ja. Dus ik wil uw reactie daarop hebben. Oké, dank u wel. Het gaat dus niet om meneer Boutersen. Ja, we begrijpen het. Het gaat ook om Venetiaan, het gaat ook om Wedenbos. Oké. Het gaat om al die presidenten die nog in leven zijn. En de staat hebben gediend. Oké, dank u wel. Dank u wel. Ja, minister Bronto Somarjo. Bedankt, heer Farid. U zegt het gaat niet om president Boutersen, het gaat niet om president Venetiaan. En het gaat in deze ook niet om ex-minister Somarjo, mijn vader, want voor hem geldt hetzelfde. Hij heeft ook geen recht meer op een platinum pas. Ik wil wel in herinnering brengen dat het altijd al zo was, hoor. Vanaf voor 2016 was het zo dat de gewezen ministers moesten declareren. Dat was vanaf 2006 zo. En de vorige regering heeft besloten vanaf 2018 tot en met 2019 dat ze nu een platinum pas krijgen. Dus ik ga gewoon terug naar het oude systeem. Enkel en alleen om een beetje geld te besparen. U heeft het over het feit dat mensen niet makkelijk, of de ministers niet makkelijk meer in dienst kunnen komen nadat ze hun ambt hebben vervuld. Daar ben ik het helemaal mee eens. Dat heb ik ook net aangegeven. Maar er moeten toch andere mogelijkheden zijn. Waarom kan je niet bijvoorbeeld degene een aanbieding doen om goedkoop bij een staatsbank te lenen, om een eigen onderneming te starten, een scholing te doen, de eerste jaar 70% wachtgeld, tweede jaar 50% of wat. Maar het kan toch nooit de bedoeling zijn dat wanneer je minister bent, dat je tot het einde, zeg maar tot bijna je dood verzorgd wordt. Ik denk niet dat dat de bedoeling is. Tenminste, ik zou dat niet graag willen. En op uw vraag te antwoorden of het voor ex-presidenten geldt, dat zou ik nog moeten bekijken. Maar qua platinumpas geldt het ook voor ex-presidenten. Die moeten nu gewoon declareren. Dit is Rashid Pierkans Kalajorkal. Wij praten vandaag met de minister van Binnenlandse Zaken, Bronto Somarjo, een tikje flinker dan zijn vader, denk ik. Was je vader ook zo flink toen hij jonger was? Nou, mijn vader is 100 keer flinker. Ik was vanochtend nog met hem bezig. Oei, gebied als je iets verkeerd zegt. Nee, ik was vanochtend nog met hem bezig. Hij is weer bezig met zijn volkswinkel. En ik wenste de Almachtige dat ik zoveel energie had. Ik red het niet met zijn flinkheid, nee. Oké, we gaan de overheid. Er is destijds tijdens Nieuw Front, ik dacht in 2005 is een public reform program geïnitieerd. Mijn vraag is, wat gaat u daarmee doen? Gaat u dat terugbrengen? Het was een IDB gefinancierd project, maar voordat u daarop antwoord gaat geven, gaan we eerst de beller de gelegenheid geven, want mogelijk als de man met de mobiel belt, willen we er niet voor zorgen dat zijn bel te goed verloren gaat. Goedenavond, u bent in de uitzending. Gaat uw gang. Goedenavond, meneer Pinkan.
Laat maar mijn televisie even luisteren zetten. Minder luisteren. Ja, u moet uw televisie en uw radio zacht doen, anders krijgen we een geluidfeedback en dat is storend. Ja, gaat uw gang. Oké. Meneer Pekan, ik heb twee opmerkingen. Ik vind dat u de minister niet de gelegenheid geeft om uit te praten en u valt hem met andere vragen aan. Laat die goede man zijn punt maken en dan gaat u door. Is één. Dank u wel. En nu uw vraag. Twee. Ik vind dat de minister, als ik daar was, me bebozen vanaf een mindere de kotene onder de voeten. Al die lummels die zoveel geld verdienen, die moeten geen enkele pas krijgen. Want ik heb de vorige berg beluisterd en hij legt wat uit. Die mensen krijgen zoveel geld. Kunnen ze niet voor hun eigen gezin zorgen? Kan ik met mijn kleine AOV en mijn kleine pensioen, weet u dat ik voor de tandarts moet betalen? Weet u dat ik voor een scan moet betalen, terwijl ze dat allemaal kunnen betalen? Ze hebben zoveel, want zelfs komen ze ook, zoals Bouterse en AOV. Bouterse krijgt pensioen, AOV, minister-president, heel wat preferation. Kan hij niet voor zijn zaken betalen? Laten we ophouden met die comedie in dit land, man. Oké, dankjewel, we hebben u begrepen. Nee, het is min of meer hetzelfde ding waarover ik het had en ik zei het gaat komen van een beller. Nee, ik snap, de boosheid en de frustratie van deze beller. Wij hebben niet alleen een failliet land overgenomen of een coronapandemie. Wij hebben ook een volk genomen die haar eigen regering wantrouwt. Die bijna alles wat haar regering doet verkeerd opvat. En dat is logisch, want de laatste 10 jaren is er natuurlijk een soort anomie mentaliteit gekweekt door de vorige regering. En dat denken ze sommigen dat we dat nu ook hebben. Ik snap de frustratie van de beller. Maar de beller moet ook begrijpen dat wij als ministers, en dat is no joke, 20 uur per dag bezig zijn voor het volk. En er zijn bepaalde voorzieningen bij het ambt van minister. Ik heb ook recht op een chauffeur. Ik heb ook recht op een lijfwacht. En die horen er nou eenmaal bij. Net zoals iemand van Assyria of iemand van SZF bepaalde voorzieningen heeft. Net zoals de tv-cameraman recht heeft op een camera. Dat hoort er eenmaal bij. Voor mijn part is dat geen probleem, maar nogmaals, ik snap de boosheid van de ministers en ik blijf dat herhalen, heer Pekan. Okay. Ik vecht niet om zo'n pas, hoor. Ik wil niet ziek worden, nooit ziek worden, als er eenmaal is, dan is het. Oké, het gaat niet om de persoon, het gaat om een algemeen beginsel. Dat is de vraagstelling, u moet niets persoonlijk zien, het is om die hele lijn. Nee, zie ik ook helemaal niet. By the way, Kalajer Kal, voor uw oriëntatie, is geen monoloog-uitzending. En ik hou ervan als een minister een goede babbel heeft, want dan kan ik ook flink babbelen. Houdt u daarmee rekening? Als u monologen wilt horen, jammer genoeg, daarvoor dient Kalajer Kal zich niet. Het parlement, daar kunt u genoeg monologen horen. Want in het parlement gebeuren er zulke discussies niet. Nee. Of wel? Nee, maar voorzitter B is wel voornemens om dat weer terug te brengen. Ah, dit. Eén op één. Ja. Want daar is monoloog, interruptie, monoloog. Nee. En dan val ik toch maar in slaap. Maar de voorzitter is voornemens om dat weer terug te brengen. Echt discussie. Ja, dat heel moet mooi, toch wel gebeuren. Oké, dit is klaar. Laten we naar die vraag gaan van Public Reform in 2000 en 2005. Was een programma geïnitieerd, werd gefinancierd door de IDB. Wat gaat u daarmee doen? Gaat u dat weer oppakken? Klopt, er zijn zoveel programma's van public sector reform. Er is inderdaad een rapport, niet alleen van de IDB, er is een rapport van de heer De Turk, die bepaalde dingen voorstelt. Er is ook een rapport van IDB, die van 20 jaar geleden, waarin wordt gesteld dat een logge overheid, een inefficiënte overheid, het de staat 239 jaar kost om je BBP te verdubbelen, terwijl een efficiënte overheid dat maar 20 jaar kost. Wat ik hiermee wil zeggen, het is niet alleen voor de ambtenaar of voor de werkgever van belang een efficiënte overheid, maar voor heel Suriname. Wij gaan dat aanpakken. Public sector reform is alles wat te maken heeft met herstructureren van de overheid. Of het nou overheidsmanagement is, saneren, pensioenen. In het rapport worden er aanbevelingen gedaan. Ja, die zullen wij zeker overnemen. Wij gaan het wiel niet opnieuw uitvinden. Maar wat wij wel willen
doen. Wij willen ook vanuit bottom naar op. Het is altijd geweest van bottom naar van top naar down. Nu willen wij vanuit de ambtenaren, willen wij precies weten, in het bijzonder de vervroegd uittreding. Wat wilt u hebben? Wat zou u nodig willen hebben, zodat u vervroegd uit het ambtenaren... Komt er een tweede programma? Een tweede public reform programma? Want de eerste is nooit als zodanig uitgevoerd. Ja, het is voornemens dat dit ministerie, het staat ook in het crisis- en herstelplan, een public sector reform, in het bijzonder dat saneren gaat uitvoeren, maar voorlopig nog op een vrijwillige basis. Okay. Want de meeste mensen denken dat public sector reform alleen uit saneren bestaat, maar dat is natuurlijk niet zo. Het gaat ook om bijscholing, wat ik net zeg. Hoe gaan verschillende ministeries met elkaar om? Dus wij gaan dat zeker starten. Wij hebben goedkeuring gehad in de Raad van Ministers om een grootschalig onderzoek te starten onder de ambtenaren. En vanuit daar gaan wij onze beleid. Oké, hoe kijkt u naar uw saneringsgedachte? U hebt al een idee gegeven dat u op uw departement mensen uitleent. U hebt er een aantal min of meer kunnen uitlenen. En die blijven onder de overheidspersoneel. Maar hoe kijkt u tegen sanering? Hoe kijkt u er tegenaan? Eventueel als mensen eventueel werkloos worden, hoe kijkt u er tegenaan? Nee, wij willen niemand werkloos maken. Deze regering, dat is ook al een aantal keren gezegd door de president en de vicepresident. Het is niet onze bedoeling om mensen broodloos te maken. Vooral niet in deze moeilijke tijden. Maar wij willen wel zodanig incentives geven aan degene die vervroegd uittreden om het ambtenarenapparaat vrijwillig te verlaten. Hoe zouden die incentives eruit moeten zien? Oh, je hebt nu al de 18 maanden regeling. Ja, want die is er al lang, hè? Ja, maar het is een beetje fout gegaan. Bij die 18 maanden regeling zijn toch weer veel mensen teruggekomen in het ambtenarenapparaat. Ja, maar de bedoeling is, als je eruit komt, mag je er niet meer in. Maar we hebben na onderzoek gezien dat er heel veel mensen weer terug zijn gekomen. Teruggekomen. Ja, dus wij moeten dat kunnen stopzetten. Dan kun je ze nog een keer eruit zetten. Maar zorg. Nee, dat gaat niet zo makkelijk. Ik zou dat wel willen. Want ik ken die regeling, maar een heleboel mensen maken er geen gebruik van. Er is een 18 maanden regeling. Maar er kunnen betere incentives zijn. Wat ik zeg, we kunnen scholing geven, we kunnen zoveel doen. Maar ik wil eerst weten wat de ambtenaar wil. Kijk, er is een valse gedachte dat alles... een valse zekerheid voor als je bij land in werkt. Terwijl de mensen eigenlijk gewoon een verzekering willen en hun pensioen. Als wij dat kunnen aanbieden zonder dat je vastzit bij de ambtenarij... dan moet er mogelijkheden zijn om het ambtenarenapparaat te saneren. Hoe kijkt u er tegenaan, tegen een werkloosheidspremie? Ja, dus is dat een beetje hetzelfde als de 18 maanden regelt, een beetje wachtgeld, toch? Maar dat moet ook met de regels. Kijk, en die hele systeem moet worden opgezet, de data. En u zei het net over digitaliseren van stemmen. Maar wij moeten over naar een data-gedreven overheid. Alles moeten we automatiseren. Hoe komt het dat niet tegen u, want u bent er pas 7 maanden, want dit verhaal heb ik bijna van alle ministers gehoord. Ik heb er een heleboel al hier al gehad. Maar het verhaal klinkt allemaal op hetzelfde. Ik geef u nu de schuldvraag, want u bent pas 7 maanden daar. Wat hebben al die ministers met al die verhalen die nu ook weer worden herhaald gedaan? Is er enig progressie geweest de afgelopen 10, 15 jaar? Qua public sector reform? Politieke wil? In min of meer dezelfde gedachte. De politieke wil? De politieke wil ontbrak bij de vorige ministers. En ik heb het gevoel dat bij deze president, meneer Santokki, en bij deze vicepresident, de politieke wil er is om de overheidsapparaat te hervormen. Oké, Rashid Pierkans Kal-Ajorkal. Wij praten met minister Bronto Somoharjo. Hij is de zoon van Salam Paul Somoharjo. En we praten met hem vandaag in Rashid Pierkans Kal-Ajorkal. En volgens mij is hij werkelijk een zoon van sommigen. Hij heeft een flinkere babbel dan die zoon, dan die vader. Ja, dat is niet zo hoor. Ja, je vader heeft een flinke babbel. Ik heb een babbel. Of die babbel terecht is punt 2, maar je babbelt wel. Ja. Je babbelt in elk geval wel. Oké, laten we even doorfietsen. Hoe kijkt u er tegenaan in de productiviteit van de ambtenaar over het algemeen en de klantvriendelijkheid? Want vaak horen, ik wil niet generaliseren, maar soms hoor je wel dat mensen zeggen, het schort aan die klantvriendelijkheid. En hoe kijkt u tegen de productiviteit van de individuele ambtenaar? Klopt, ik ben blij dat u stelt dat we niet moeten generaliseren. Want nogmaals, toen ik aantrad, dacht ik ook, ambtenaren, zus, ambtenaren, zo. Maar op mijn eigen ministerie merk ik dat de ambtenaren hard werken. Dus wij als ministerie die eigenlijk het administratief-rechtelijk verkeer doen, zijn zelfs op feestdagen bereikbaar voor andere ministeries. Wat betreft klantvriendelijkheid, CBB valt ook onder het ministerie van Binnenlandse Zaken. We hebben daar een nieuwe frisse directeur, mevrouw Pocky Canapé, een hele jonge dame. En samen met haar hebben wij een pad uitgezet om CBB beter te maken. Een van die paden is klantvriendelijkheidstraining geven aan de ambtenaren al daar. Een andere pad is, en dat heb ik bij de Raad van Ministers goedgekeurd gehad, zonder geld kan je weinig.
Gelukkig maakt CBB wat geld en bij de Raad van Ministers is goedgekeurd dat een gedeelte van de inkomsten weer terugvloeit naar CBB, zodat we airco's kunnen maken, zodat de ambtenaren zich niet irriteren dat er geen inkt is wat betreft de productiviteit. De productiviteit ligt natuurlijk aan het overschot aan ambtenaren. Ik heb een afdeling bij mij, CPA, dat is waar de beschikkingen worden gemaakt, die heeft 30 ambtenaren nodig. Op dit moment zitten er 140. Dus dat maakt dat het ook niet bevorderlijk voor de productiviteit. Dus wat wij moeten doen, wij moeten weer teruggaan naar het maken van formatiestaten. Dan weet je precies, oh, voor zo'n afdeling heb ik zoveel mensen nodig. En die kunnen we dan plaatsen. De mensen die te veel zijn, om het maar zo te noemen, die kunnen we weer in de research service center plaatsen. En dan weer herplaatsen bij de private sector. Hoe kijkt u er tegenaan over de werkaccommodatie van de gemiddelde ambtenaar? Ik ben niet al te vaak gegaan, maar af en toe als ik naar een bureau ga, is het wel droevig hoe de mensen moeten werken? Hè? Het is verschrikkelijk droevig. Ik ben een minister die graag beleid voert vanuit het veld, vanuit de straat. Ik ben naar heel veel BVB-kantoren geweest. En het is, ik zeg ze zelf, ik zou ook niet prettig willen werken of kunnen werken met een airco die lekt achter mijn oor. Of wanneer het regent, dan valt het dak bijna op mijn hoofd. Maar daar hebben we ook dus oplossing gevonden. We hebben toestemming gehad om een gedeelte van die CBB-inkomsten weer laten terug te vloeien naar CBB. Dus die kleine dingen gaan we aanpakken. We zijn voornemens om 7 nieuwe BVB-kantoren te openen. De gebouwen die nog niet zijn afgemaakt. Ik heb al met collega OW gesproken. En voor binnen 2 maanden willen we eentje op Santo Dorp openen. Dus we zijn net begonnen. 7 maanden lijkt lang. Ja, hebt u uw kantoren COVID-19 ingericht? Want de mensen, ik ken CBW van de Latschmanstraat bijvoorbeeld, die voor COVID zaten ze letterlijk op elkaar. Zijn ze nou COVID-19 ingericht? Ja, nou, er wordt wel rekening gehouden met de COVID-protocollen. Er waren natuurlijk al schermen, maar het is niet zodanig ingericht dat er overal schermen zijn. Dat lukt ook gewoon niet. Er is rekening gehouden met switchen. Jij komt de ene dag werken, jij niet. Okay. Dus er wordt wel minder gewerkt. Bij de andere kantoren, bij het hoofdkantoor, het gebouw waarin ik zit, noemen wij het U-gebouw. Daar zit financieel beheer, die werkt continu, dus die is niet zo COVID ingericht. Okay. Rachid Pierkans, Kelaar, daar kijkt u en daar luistert u naar. We praten met minister Bronte Somarje, is de minister van Binnenlandse Zaken. Ons personeelswet dateert uit 1962. Is dat niet aan verandering onderhevig nu? Weer, om op uw vraag te antwoorden, ziet het volk dat u bezig bent, dat die personeelswet gaan we ook herzien. Ik heb toestemming gehad van de regeringsraad 2 weken geleden. Er was al een concept een aantal jaren geleden. Wij gaan kijken wat we daaraan kunnen veranderen. In ieder geval het simplificeren misschien van de ontslagregeling en dat mensen weten dat er wel regels zijn, toch? Dus aannemen dus, van de mensen. Dus dat is ook een op agendapunten. Ja, ja. We hebben het ministerie van Binnenlandse Zaken is de moederministerie. Wij wensen echt dat we in een dag 34 uur hadden. Dus. Oké. De nieuwe wet voor vrouwen die zwanger raken, daar is er een wetgeving voor. Voor de private sector is dat 16 weken zwangerschapsverlof. Wanneer gaat dat in werking voor de overheidsambtenaren? Nou, ik weet niet hoe lang het bij ons is. Ik weet nou niet of het 6 of 12 weken is, maar hun hebben ook recht op zwangerschapsverlof. Ja, nee, maar bij de private sector is dat 16 weken. Waarom is er geen gelijkheid? Waarom wordt er niet rechtgetrokken bij die ambtenaren die ook 16 weken mag hebben? Bij ons is het dus minder. Is minder, ja. Laat me kijken of het nodig is om het op te trekken naar 16 weken. Okay, laat wij dat aan de vrouwen zelf vragen. Zit je goed dat je een kalaasjokkel bent, hè? Ik ken vrouwen die zeker niet 16 weken thuis willen zitten. Dus. Nee, maar dat is de wetgeving, zegt dat. Dus wat die individuele vrouw betreft, dat mag zij zelf gaan beslissen. Maar de private sector is 16 weken, dus de vraagstelling is alleen waarom wordt het en wanneer wordt het gelijk getrokken voor de ambtenaren. Nou, ik zou eerst graag willen weten wat de achterliggende gedachte is van de 16 weken. Ja. Is een wetgevingsproduct? Ja, nee, dus ik snap de maar. Ik moet iemand die hier zwang, moet ik 16 weken, als die wet. Oké. En die ambtenaar krijgt dat nog niet? Nee. Maar daar gaat u wel aan werken? Als het nodig is. Want die mag niet discrimineren bij die vrouwen, toch? Wat zegt u? Die mag niet discrimineren tussen die vrouwen, die ambtenaren vrouwen en die private vrouwen. Nee, discrimineren mag je helemaal niet. Of het nou met vrouwen is, man, je mag helemaal niet discrimineren. Oké, gelukkig. Rachid Pierkans-Kelaar, dus hij gaat er naar kijken en hopelijk horen we wel wat ervan. En hoe staat het met de ongevallenverzekering? Hoe staat het met de rechtspositie van ambtenaren die een ongeval krijgen aan het werk in verband met hun werk? Ja, die zijn allemaal automatisch verzekerd. De ambtenaren zijn verzekerd. Is er een ongevallenverzekering voor u? Moet ik voor u checken? Dat weet ik echt niet. Ik zou daar geen antwoord op geven. Oké, dus daar hou ik van. Als je het niet weet, moet je me geen kletsverhaal geven. Zeg liever als je het niet weet, ik ga checken.
Dat is een eerlijker antwoord. Maar u bent niks anders van mij gewend, toch? Maar dat is eerlijk, maar soms willen mensen me een kletsverhaal geven. Nee, ik niet. Maar goed, dus het is ook goed. Als u iets niet weet, dan ga ik even checken, dan kom ik terug. En dat kan ook. Ja. Oké, dit is Rachid Pierkans Kalanger Kulvacatures. Er zijn internationale corruptieregels die aangeven dat alle vacatures openbaar moeten worden gemaakt. En dat die ook gepubliceerd moeten worden. En wie in dienst genomen worden en wie ook worden afgewezen. Behalve politiek strategische geheime functies. Wat is uw oordeel hiervan en gaat u dat ook invoeren? Nou, nogmaals, ik ben een minister die erg pragmatisch is. Als het nodig is dat ik dit moet invoeren, dan zou ik dat moeten doen. Ik wil meer kijken naar, laten we het zeggen, de personeelswet. Naar de manier hoe je mensen in dienst neemt. En dat er een soort vangnet is. Want de laatste periode zijn er duizenden mensen in dienst genomen. En naar onderzoek blijkt dat ze niet op de juiste manier in dienst genomen. Er is geen grondslag, missives, vaste beschikkingen. Dus daar wil ik eerst naar kijken. Wij gaan binnenkort met klad aan tafel zitten. Er zijn echt vele, vele gevallen dat we gewoon in handen hebben een vaste beschikking. Dus wij willen een soort antwoord hebben op de vraag. Wat doe je niet met degene die die vaste beschikking heeft gehad, maar wat doe je met degene die vaste beschikking heeft gegeven? Ja. Dus daar moeten wij naartoe gaan. Kijk, wij kunnen al kijken naar internationaal corruptie, bekendmaken. Maar we moeten dat stap voor stap. Laten we eerst dit oplossen. Ja, maar hoe kijkt u er tegenaan dat vacatures bij de overheid gepubliceerd worden? Nou, ik ben in vele gevallen. Want we zien heel zelden vacatures van die overheid. Die overheid zit wel vol met mensen. Niet door u, maar algemeen. Ik ben in vele gevallen, behalve wanneer u zegt, maak alle lijsten bekendbaar, ben ik voor transparantie. En als dat de transparantie vroeg, dan doe ik dat graag. Oké, wat vindt u van de situatie in Suriname van de burgerlijke stand en de bevolkingsboekhouding? Dat is ook een van de problemen die we hebben overgenomen. Maar nogmaals, we hebben een nieuwe frisse directeur en we zijn echt stap voor stap bezig. We hebben voor het eerst, dat heb ik ook gehoord van CBB, 2 wekelijks een vergadering met het staf van CBB. En we proberen alles in orde te maken. Ook digitaliseren. Er is nu e-government. Die gaat een e-registry maken. Dat is alle gegevens digitaal maken. En dan ben je op de goede weg. Maar dat is ook door de vorige ministers aangegeven. Ik blijf het zeggen. Ik ben net als de vorige ministers maar mens. Maar ik geloof wel dat met goodwill dat we wel betere en grotere stappen maken. Oké, ligt het in het verschil dat de mensen in de toekomst vanwege die e-gov en vanwege het feit dat ze een zeer moderne ID-kaart hebben, die ons overigens een paar miljoenen heeft gekost, dat we ook in de toekomst ook online een uittreksel kunnen gaan vragen zolang we het betalen met de kaart? We moeten wel. Kijk, we zijn onderdeel van die wereld. Mensen moeten voor 5 gulden, kost die taxi ze 50 gulden heen en terug, dan moeten ze 5 gulden voor een... Nogmaals, we moeten wel. Maar je weet, het gaat om de snelheid. We moeten wel. Kijk, we zijn onderdeel van die wereld. We kunnen niet net doen alsof we ergens niet van de wereld zijn. We moeten wel, net als de meeste landen, gebruik maken van de technologie. Oké. Dit is Rachid Pierkans Kalajerkul met Bronto Somoharjo Pratwijs. Hij is de minister van Binnenlandse Zaken. En u kijkt en u luistert naar Kalajerkul. Wat is uw opvatting over het genderbeleid? Welke concrete maatregelen zullen er getroffen worden om de positie van de vrouw te verbeteren en dan te beginnen om gelijktrekking van die zwangerschapsverlof? Dus ik ga dat bekijken, die gelijktrekking van die zwangerschapsverlof. Gender valt ook onder het ministerie van Binnenlandse Zaken, net als het administratief-rechtelijk verkeer, verkiezingen, personeelsbeleid. Eergisteren was Dag van de Vrouw, Internationale Dag van de Vrouw. En ik ben sinds mijn vader is teruggegaan naar Suriname op mijn 12e alleen tussen vrouwen opgegroeid. Dus ik ben zeker voor gelijkheid tussen man en vrouw. Maar dan moet ik datgene van die zwangerschap wel even nader bekijken. Oké, dus het antwoord krijg ik nog van u. Ja, zeker weten. Afgesproken. Dit is Rachid Pierkans Kalanger. Goedenavond, u bent in de uitzending. Gaat uw gang. Goedenavond, u spreekt met Ricardo. Ja, gaat uw gang. Ik heb een vraag voor de minister. Minister, bent u op de hoogte van het feit dat er kledingvoorschriften zijn voor personen die bij CBB zich aanmelden, bijvoorbeeld voor een uittreksel, noem maar op? Ja. Ik heb 2 gevallen. Een meneer komt met een korte broek of slippers met een t-shirt. En op para komt een seniorenburger met een lange jurk, maar met 2 dunne strapsen. Let wel, een seniorenburger. En die dame zegt, mevrouw, u bent niet gekleed. Zijn dat uw regels
of maken de mensen hun eigen regels? En buitendien, ook bij een vreemdelingendienst, heb je dat. Niet op teenslippers, niet met korte broeken, niet met een blouses met strapsen. Je moet nagaan, we zijn een tropisch land. We hebben toeristen. En ik vraag me af, wat is er fout aan die kleding? Oké. Okay, bij wet is er niks fout, in mijn optiek. Oké, okay, dankjewel. Nee, klopt. Het is niet mijn regel. Het is ook niet door deze huidige directeur van CBB. Het is, als ik het goed heb begrepen, door de directeur ervoor ingesteld. Ik weet ook niet om wat voor reden. We hebben dit al besproken en wij gaan dat inderdaad herzien en misschien afschaffen of aanpassen. Maar in zo'n moderne tijd vind ik niet dat je per se met nette kleren. Natuurlijk moet je er goed uitzien en niet als een... Als een schoffie naar het CBB gaan. Maar ik denk dat we het kunnen versoepelen. En ik weet zeker dat de directeur van CBB dat ook van oordeel is. Want we hebben daar al over gesproken. Ja, maar moet het niet zo zijn dat deze dingen, want de overheid ordent zich op papier. Moeten deze dingen op schrift komen, zodat het een beetje duidelijk is? Maakt niet uit wie dan een andere keer minister wordt of directeur wordt. Dat het wordt vastgelegd en dat niet de ene keer de een A zegt en de andere keer de B. Ja, nee, klopt. Wat ik al zeg, dit hebben wij ook zo aangetrokken. Daarom. We hadden een geval, zelfs in Nigeria was het heel veel. Mm-hmm. Nee, daar hebben we veel boeren. En dan als degene naar CBB moet, dan gaat hij niet net de kleren aantrekken. Dus dat hebben we daar ook aangepast. Mm-hmm. En wij zijn voornemens om dat landelijk zo te doen. Oké, okay, dit is Kala Jorkel. Goedenavond, u bent in de uitzending. Gaat uw gang. Ja, goedenavond, meneer Deskan. Ja, goedenavond. Goedenavond, minister. Goedenavond. Ik spreek tot een Ashwin. Ik zou even willen vragen aan de minister wat hij gaat doen aan mensen, want ik hoor dat hij het ook in het aangehaald. Mensen die al een baan hebben, en die hebben weer dan een baan gehad, dus een dubbele als het ware. Dat was het, en... ik had me ook geregistreerd. Ik vind hem een van de beste ministers, althans, hoor, vanaf het begin. Maar ik had me ook laten registreren, want ik was aangenomen, maar ik heb tot nu toe ook niks gehoord. Enkele oproeping, niks gehad. Dus ik ga sowieso een brief richten, maar nu hij bij u is, dacht ik, laat me toch even melden, bellen. Maar sowieso dat van die mensen die een dubbele baan. Ze hadden al een werk, en dan zijn ze weer aangenomen voor binnen laten staan. Oké, dank u wel. Dank u wel. Ja, de man vraagt ook waar zijn papieren zijn gebleven. Oké, ik laat me daar maar dat mag beginnen. Wij, in deze uitzending. We hebben zoveel aangetroffen dat we zelfs een commissie moesten instellen. U heeft het over dubbele banen bij een particuliere sector en bij de overheid. Ik kan u verklappen dat we zelfs dubbele banen bij het ministerie zelf hebben aangetroffen. Dus je hebt een baan bij het directoraat van BISA. En wat blijkt dat je ook een baan hebt bij directeur HRM. Dus dat zijn de zaken die we hebben aangetroffen. Ook dat zijn we aan het oplossen, ook volgens de personeelswet. Wat uw zaak betreft, ik ben blij dat u zich heeft laten registreren bij de landsdienarenregistratie. Alleen u, er zijn tienduizenden mensen die zich hebben geregistreerd en wij zijn nu bezig met het verwerken van de data en ik vraag u echt even geduld om te kijken, contact met u te laten maken, want het zijn natuurlijk niet alleen de mensen die voor de verkiezing zijn in dienst zijn genomen, maar ook ook de actieve ambtenaren hebben meegedaan en die landsdienarenregistratie gaan wij gebruiken om ons beleid op af te stemmen hoe we bepaalde zaken gaan aanpakken. Qua personeelsbeleid, qua HRM-beleid. Die landsdienaarregistratie gaat moeten leiden tot een HRM-informatiesysteem. U heeft het over technologie. Dat wanneer jij je naam indrukt, dat je weet precies wat je status is, wanneer je gratificatie krijgt. En dus nogmaals meneer, ik ben u dankbaar. Ook bedankt voor de compliment. Ik ben alleen maar zo goed als mijn staf dat is. Dus dankzij mijn staf draaien we het ministerie goed op dit moment. Dankzij ondersteuning van de leiders natuurlijk. Maar u wordt gebeld. U kunt dit is Kala Jorkel. Goedenavond, u bent in de uitzending. Gaat uw gang, bedankt voor het wachten. Goedenavond, salam alaikum voor jullie beiden. Waalaikum salam. Minister, ik heb twee vragen voor u. Eén. Waarom bent u geen voorstander van het veranderen van het kiesstelsel One Man, One Vote? Want die vraag was gesteld door meneer Pierkan aan u. En u bent niet van plan daaraan te werken. Wat is de reden dat u niet wil meewerken aan het veranderen van het kiesstelsel in een One Man, One Vote? Dat is één.
Ten tweede wil ik u vragen dat u in al uw afdelingen, in alle districten, uw kantoren met name, dat daar elke bewoner kan gaan en beschikken en vragen naar elk document dat normaal door CBB wordt verstrekt. Overlijdensakte, geboorteakte, stamboom, noem maar op. In ieder geval, ik weet dat ik bezig ben met een e-administratie. Als dat zo geval is, probeert u dat decentraliseren, zodat u dan de bevolking tegemoet komt om geen lange reizen af te leggen naar Paramaribo. Om die stukken te kunnen krijgen. Dat is wat ik naar voren wilde brengen. Okay. Werkt u daaraan en u gaat scoren. Oké, okay, dank u wel voor deze twee vragen. Gaat u gang. Ja, laat me met het eerste beginnen. Laat me het zo uitleggen. Ik heb niet gezegd dat ik voor of tegen iets ben. Wij zijn nu bezig, was vorige week of gisteren nog, om te kijken naar het herzien van de kieswet en de grondwet. Wij hebben een presentatie gehad en dat nemen wij ook mee terug naar de partij om het te bestuderen. En wanneer wij te zijn dat hij ready zijn om met het antwoord te komen, dan zullen wij bij u terugkomen. Nogmaals, ik heb niet gezegd of ik voor of tegen ben. Ik vind het op dit moment, vind ik wel dat we rekening moeten houden met alles wat er vroeger is gebeurd. Dus als wij als meerderheid beslissen om het te veranderen in de partij zelf, dan bent u een van de eerste die dat gaat weten. Misschien kom ik bij meneer Pierkan op bezoek. Ten tweede van CBB, dat komt ook allemaal in orde. Nogmaals, ik blijf dat zeggen, we hebben een hele nieuwe team die echt van aanpakken weet. Er zijn bepaalde regelgevingen waarop je bepaalde zaken niet kan krijgen. Misschien tekort aan personeel, aan getraind personeel. Maar we hebben wel de afgelopen weken, volgens mij op Combe hebben we dat gedaan. Bij leiding hebben we wel de service vergroot dat je meerdere stukken kan halen bij een aantal BVB's. Rashid Pierkanskel, Aljurkel, daar kijkt u en daar luistert u ook naar. We praten met minister Bronto Soemaharjo. Minister, de wet Algemeen Pensioen en de wet Nationale Basisverzekering zijn voor u om uit te voeren. Dat staat overigens ook in de wet. Er wordt beweerd dat deze wetten ook moeten worden aangepast. Bent u daarop dan de hoogte? En ja, wat moet worden aangepast? Tuurlijk ben ik daarvan op de hoogte. We hebben een commissie ingesteld. Die bestaat uit volksgezondheid, sociale zaken, financiën. En samen met de commissies van DNA om de wet, vooral de wet Basel, te herzien. Laten we kijken, laten we de inzicht horen van de verschillende actoren. En wat veranderd moet worden, wat niet veranderd moet worden. Maar de wet, eigenlijk op instigatie van de president, gaat worden herzien. Okay. Een groot deel van de bedrijven stort geen pensioen bij het Algemeen Pensioenfonds. De werknemers gaan in problemen komen als ze met pensioen gaan. Ze krijgen dan geen uitkering. Klopt, dat is ook een van de dingen die wij gaan aanpakken. Staatsbesluiten, toch? Kijk, je kan een wet maken. Maar als de wet niet dwingt dat je als bedrijf moet storten, ja, dan houdt het op. Maar er moet de staatsbesluit, volgens mij moet dat geslagen worden of is dat al gemaakt of moet nog gepubliceerd worden. Maar de vorige regering heeft verzuimd om dat te doen. Dus daarvoor is de reden dat bedrijven gewoon niet storten. Ook met verzekeringen. Verzekeren is dat zo. Eigenlijk ben je verplicht om je werknemers te verzekeren. Ik weet zeker dat u dat doet, maar ik kan u zeggen dat heel veel dat niet doen, omdat de staatsbesluiten of de staatsbesluiten niet worden gedwongen. Oké, minister, tot slot, wanneer kunnen we verwachten? Ik verwacht geen wonder van, het werd pas 7 maanden dat we alle beschikkingen en resoluties en staatsbesluiten online kunnen gaan vinden? Daar zijn we, dat hopen wij ook dit jaar af te ronden, maar voordat we dat gaan doen, zijn we bezig met het standaardiseren van alle resoluties, van alle beschikkingen. Want nu zijn er 17 ministeries die toch een beetje verschillende beschikkingen maken. En als het ministerie die verantwoordelijk is voor het administratief rechtelijk verkeer, zijn we begonnen met het standaardiseren van zowel de resoluties als de beschikkingen, zodat het makkelijker werk is. En de staatsbesluiten zijn volgens mij al beschikbaar online, hoor, als ik me niet vergis. Ja, ik moet dat even voor u nakijken. Ik moet dat ook aanraken. Dat kan. Volgens mij wel, Prima. Dan ga ik u groeten voor deze aflevering van Rashid Pierkans Kalajorkal. We hebben een flinke babbel gehad. Ja, ja. En dat blijkt een zoon van Salam te zijn.
flinke babbel. Nog bedankt voor, het, voor uw komst naar Kalahandorp. Ik hoor van als ministers flink weten te praten of ze inhoudelijk terecht zijn. Dat is punt 2. Ja, ja. Maar, het maakt ook een uitzending. Nou, dan laten we kijken of ik inhoudelijk... Nee, dat oor de kijker en die luisteraar maar voor zichzelf. Ja, maar laten ze kijken. Laten ze me beoordelen tot het moment dat ik afzwaai of ik goed werk heb gedaan. Ik wil u ook bedanken voor de uitnodiging. De media gaan we nodig hebben, want in mijn ogen gaat het eerst moeilijker worden voordat het makkelijker gaat worden. We hebben heel veel Rommel aangetroffen en de media gaat ons moeten helpen om het volk in alle soort talen uit te leggen wat voor situatie we ons bevinden, wat voor situatie we naartoe gaan. Maar ze mogen even vast gerust zijn, deze regering, Santokki Breuswijk, tot nu toe, wat ik kan zien als jonge minister, heeft perspectieven voor een beter Suriname. Okay, dank u wel voor uw komst naar Rashid Bierkans, Kalahandjorkal. Dank u. En zo hebt u kunnen luisteren en hebt u kunnen kijken. Daar heb ik net gepraat met de minister van Binnenlandse Zaken, Bronto Somaharjo. De politie van het bureau Nieuwe Haven heeft woensdagmiddag rond 1 uur het lichaam van een man geborgen uit de Suriname rivier ter hoogte van de Mangrovenstraat te Beekhuizen. Vanwege de ligging kon het lijk daar niet uit het water worden gehaald, maar het werd naar de Plattebrug gesleept, waarna het lichaam daar uit de rivier kon worden gehaald. Het gaat om een man van Creoolse afkomst van middelbare leeftijd. Hij droeg een paarse trui, een zwarte lange broek en had zwarte gimpen aan. Nabestaanden of zij die denken de man te hebben gekend, worden opgeroepen zich in verbinding te stellen met de politie van het bureau Nieuwe Haven via de telefoonnummers 40-31-01, 40-10-25 of 40-22-75. Het ministerie van Volksgezondheid berichtte woensdagmiddag 10 maart dat de geldigheid van de COVID-19 maatregelen steeds bij presidentieel besluit worden bekrachtigd. De meest recente maatregelen zijn nog van kracht en wel tot en met vrijdag 12 maart. De nieuwe maatregelen zullen die dag bekend gemaakt worden. Dispensatieformulieren, verstrekt door het hoofd presidentiële beveiliging, blijven ook na 15 maart nog van kracht. Personen die voorzien zijn van een door het hoofd presidentiële beveiliging ondertekende fysieke toestemmingsbrief, hoeven zich dus niet weer te laten registreren. De werknemersorganisatie Openbare Werken, onder leiding van Michael Salons, stelt tegenover Dagblad Suriname dat zij hun plan hebben ingediend bij de minister van Openbare Werken, Riyad Nur Mohammed. Wat het plan inhoudt, wenste Salons niet te zeggen. Dat zullen wij nog bekendmaken. De overheid moet voor de mensen zorgen. Zo reageert hij desgevraagd over oplossingsmodellen voor de problematiek op OW. Voor de regeringswisseling zijn er ruim 1500 mensen in dienst genomen. Inmiddels is hiertegen een onderzoek aangevraagd bij de procureur-generaal. De werknemersorganisatie Openbare Werken heeft voor vandaag een protestvergadering opgeroepen. Alle werknemers van Albina tot Nikeri, werkzaam op het ministerie van Openbare Werken, worden opgeroepen om deel te nemen aan de protestvergadering die gehouden zal worden. De redactie van Dagblad Suriname benaderde de directeur van het Sint-Vincentius ziekenhuis, Manoj Hindori, voor een reactie op een kritisch stuk van de VMS. Volgens Hindori is de VMS niet tegen niertransplantaties, maar lijkt het bezwaar vooral erop gericht dat deze niertransplantaties niet in het Sint-Vincentius ziekenhuis mogen plaatsvinden, omdat dat een perifeer ziekenhuis zou zijn met beperkte mogelijkheden. Ik vind dat iets wat geringschattend klinken. In de SVZ hebben er ook grote, complexe operaties plaatsgevonden door zowel nationale als internationale operatieteams met uitstekende resultaten. Naar mijn oordeel zijn de top-experts van Nederland bijzonder capabel om objectief te kunnen oordelen of het niertransplantatieprogramma zorgvuldig, veilig en verantwoord in het SVZ kan plaatsvinden of niet, zegt Hindori. Nieren behoren tot de essentiële organen van ons lichaam. Ze hebben een filterfunctie en zorgen ervoor dat afvalstoffen uit het lichaam worden verwijderd. Bij nierproblemen komen deze functies in gevaar,
vertelde arts Roy Mohan in het kader van Wereldnierendag op 11 maart. De belangrijkste oorzaken om in de dialyse te belanden zijn diabetes en hypertensie met waarden die niet of slecht gereguleerd zijn. Het kan ook gebeuren dat mensen moeten dialyseren als gevolg van een ernstig auto-ongeluk of vanwege een slangenbeet. Echter gaat het in de meeste van deze gevallen om tijdelijke behandelingen. Maar de mensen die als gevolg van diabetes en hoge bloeddruk moeten dialyseren, die blijven altijd dialyseren, zegt dialyseverpleegkundige Charlotte Burnett-Drielinger van Diapura. Dit dialysecentrum herdenkt op 11 maart ook het feit dat ze formeel al 11 jaar bestaat. Nou, een nier is een van de essentiële organen die wij hebben in ons lichaam. En die werkt als een filterfunctie en ook een soort uitscheidingsorgaan van afvalstoffen. Daarvoor zorgt die. Waar zit hij precies in het lichaam? Nou, in de buikholte, maar natuurlijk aan de achterkant, net onder de ribbenkast. Beiderzijds. Als er geen andere afwijkingen zijn, aangeboren afwijkingen, waarbij je dus geboren bent met één nier. We zitten allemaal met twee nieren natuurlijk. En als het abnormale dingen zijn bij aangeboren afwijkingen, dan kan je dus ook geboren zijn met een nier. Maar daarmee kan je ook volstaan hoor, als je dus goed leefpatroon hebt. Kijk, nierproblemen, wat ik ook aanhaalde, is aangeboren afwijking 1. 2 is natuurlijk de ziekte die we kennen, als hoge bloeddruk, als suiker, diabetes mellitus, zijn 2 belangrijke oorzaken die de nierfunctie kapot maakt. En als we daarmee kunnen leven, zeg maar als we dat hebben, dat moet goed gereguleerd zijn, goede bloedsuikers, normale bloedsuikers aanhouden met of zonder medicatie. Ook je bloeddruk die moet ook binnen de norm blijven, waardoor de nieren dus zo lang mogelijk gespaard blijven. Als we kijken, dus als er chronische processen zijn, dus processen die ergens beginnen en langzamerhand door niet goede regulatie van de ziekte, dat is de primaire ziekte die je hebt, die ertoe leidt dat je nierfunctie gestoord wordt. Er is een tijdspanne ertussen en hoe slechter het gereguleerd is, zeg maar je bloeddruk en je suiker, hoe sneller je de complicatie krijgt. Dus het hangt van de mensen af hoe serieus en hoe nauw ze zijn met hun ziekte. En als ze dus heel scherp zijn in hun medicatiegebruik en goed gebruiken of tijd gebruiken en ook letten op hun leefpatroon, eetpatroon, beweging, dan heb je dus dat je de complicatie zo ver mogelijk van je afschuift. Mm-hmm. En daarom zeg ik dus, het ligt aan de persoon zelf. En die awareness is bij een heleboel mensen niet aanwezig. En de compliance, dat wil zeggen dus dat ze dus niet nauw zijn met hun medicatie. En dat maakt dus dat de nierfunctie dus eerder gestoord wordt, zeg maar in de tijd. En dat moeten we niet hebben. Want het zijn ook die mensen die zeg maar arbeid moeten verrichten voor ons in het land. Nierschade is eigenlijk al een kleine afwijking. Het kan vanaf licht beginnen. Maar het probleem is, bij nierschade merkt men vaak of krijgt men vaak geen symptomen. Waardoor men of krijgt men symptomen die eigenlijk op alledaagse klachten lijken. Je denkt bijvoorbeeld aan hoofdpijn, aan misselijkheid, gewoon pijn in je lichaam. Je hebt vaak een veel voorkomend symptoom is ook jeuk. Bloeddruk is eigenlijk, ik heb het eerder genoemd, het kan een oorzaak zijn, maar het is ook een gevolg van nierschade. Hoge diabetes is, je kan ook zien, het is een oorzaak van nierschade, maar het is ook een gevolg van nierschade. Want het moment dat je lichaam het niet zo goed kan reguleren, want je nieren zijn heel belangrijk voor verschillende diverse functies. Onder andere, ik heb al eerder genoemd, ze zijn de filters van je lichaam. Ze zuiveren je bloed, ze halen afvalstoffen. Maar daarnaast zorgen zij ook voor het reguleren van je zoutgehalte, van je vochtgehalte in je lichaam. Want hij zorgt als je bijvoorbeeld heel veel drinkt, dan moet hij veel meer urine aanmaken. En als je veel gaat zweten, dan gaat hij op den duur ook minder urine produceren. Daarnaast maakt hij ook hormonen aan. Die zorgt bijvoorbeeld om rode bloedcellen aan te maken. Daarna heb je ook, het zorgt ook voor gezonde botten. Want
verder zorgt hij ook voor de zuurgraad van je bloed. Dus de nieren hebben een heel belangrijke functie in je lichaam. En dat zorgt ervoor dat alles op balans is. Wij hebben ook een van onze producten. Is al een paar jaar in Suriname. Het heet de Kelingpil. Het is een Indonesisch product. Maar het bestaat uit drie planten. En een van die planten heb ik al eerder genoemd, is de kattensnor. Dus dat zorgt voor de diuretische effect, dat je veel meer gaat plassen. Het wordt voornamelijk gebruikt bij mensen die klachten, last hebben van nierstenen. En als men last heeft van nierstenen, dan denkt men direct aan kattensnor. Want dat is wat lokaal ook wordt gebruikt. Men trekt er gewoon kattensnor thee van. Maar het werkt niet helemaal, want aan de ene kant, nierstenen geeft geen last. Dat, men denkt vaak, hey, je hebt nierstenen, je hebt er problemen mee. Nierstenen hoeven geen problemen voor problemen te zorgen. Want als je het eruit plast, dan is er geen probleem. Want iedereen maakt nierstenen aan. Het hangt er vanaf. Want nierstenen is niks anders dan een ophoping van die afvalstoffen die bij elkaar klonteren. En als het te veel klontert, dan wordt het groot. Dan krijg je van die grote nierstenen. En als het vast komt te zitten bij het plassen. Dan pas veroorzaakt het probleem, want dan komt er geen urine meer uit en dan kan je ook geen afvalstoffen kwijtraken. Maar even terugkomen op het product. Dus dat is een van de componenten dat uit de kelingpil bestaat, maar het bestaat ook uit een ander plant. Het wordt de stonebreaker genoemd, of op zijn Nederlands de steenbreker. In Indonesië noemen ze miniran. Maar dit plant blijkt heel effectief te werken om die nierstenen, althans de meest voorkomende nierstenen, te vergruizen. En dit is een van de belangrijke bestanddelen. Dat zorgt ervoor dat die nierstenen, dus bij het innemen van deze pilletjes, dat die nierstenen in je nieren gaan vergruizen en waardoor het makkelijker is om eruit te plassen. En dat is een van die producten die we hebben. En we merken wel dat men, dus aan de verkopen merken we dat het eigenlijk door de jaar heen, als ik moet vergelijken met 5 jaar geleden, dat het ruim verdubbeld is. Dus we merken wel dat het men het bekender is. Ik hoor ook dat de mensen vaak vragen echt naar ze noemen niet de killingpil, maar echt de pil tegen nierstenen. En dat hoor je ook vaak zelf. Er zijn ook een paar artsen die mij zelf hebben benaderd van, jij werkt bij Farmport, hè? Jullie halen dat product binnen dat tegen nierstenen is. Dus ik hoor heel dat die patiënten steeds naar vragen. Als je klachten hebt, maakt niet uit wat voor klachten, ga gelijk naar de dokter. En vooral bij de mensen die last hebben van hoge bloeddruk en de mensen die diabetes zijn, laat je ook regelmatig testen op de werking van je nieren, omdat op een gegeven moment aan het bloeduitslagen kan je ook zien wat de werking van je nieren is. Zorg dat je voldoende drinkt, minder met kruiden en minder met zout en probeer echt een gezonde levensstijl aan te houden, zodat je kan proberen te voorkomen dat het zover komt dat je moet dialyseren. Het komt wel eens voor dat dat komen de mensen dialyseren. En als je komt dialyseren, word je gewogen. En aan de hand van je gewicht wordt er hoeveelheid vocht afgenomen. En toch heb je enkele patiënten die komen met te veel gewicht binnen, laat me het zo zeggen. En de maximale uren dat degene dialyseert is 4 uur. En als een patiënt binnenkomt met 5,5 liter aan vocht, kan je dat niet onttrekken in 4 uur. Dus dan praten we met de patiënt van probeer te letten op je vocht. Want niet alleen water is vocht. Alles, al het vloeibare is vocht. Neem je water, neem je thee, neem je koffie, maar ook soep. En heel veel mensen onderschatten het, of dan zeggen ze, maar zuster, het was zo warm, al bij fire, weet je. Je probeert een beetje mee te leven, maar je legt ze toch wel uit wat het belang is. Want als je elke keer te veel moet onttrekken, is ook een belasting voor het hart. En dat proberen we ze ook uit te leggen. En sommigen zeggen dan van, je maakt me bang. Ik zeg, nee. Weet je, je moet soms realistisch zijn. En alleen op zo'n manier kan je eigenlijk de mensen min of meer een beetje dwingen om echt op hun vocht te letten en ook op hun voeding. Als ik albumine hoor, gaat het meer om een stof die in de urine vaak voorkomt.
of niet vaak, die voorkomt in de urine. Beide dialyse patiënten, niet alle dialyse patiënten urineren. Je hebt een heel aantal die niet meer kunnen plassen. En als een dialyse patiënt toch nog urineert, als de dokter het nodig heeft, een albuminetest, dan wordt het wel gedaan. Maar wij doen meer labtesten. Dus een bloed afnemen en dan krijgen we resultaten. Dat is de toegang om de patiënt te kunnen dialyseren. Zonder een shunt kan een patiënt niet dialyseren. Is niets anders dan een operatie die ze ondergaan. In de eerste fase wordt er eerst gemeten, dus de vaten worden dan gecheckt. In hoeverre ze zijn om een shunt aan te leggen. Het is een arterie en een vene die ze aan elkaar brengen door de operatie. En dan is dat de shunt. Drie mannen zijn afgelopen dinsdag naar verluid aangehouden omdat ze een babyreuzenmiereneter bij zich hadden. Ze waren gespot in een witte auto bij de rotonde voor de Weidebosbrug in Paramaribo. Medewerkers van het Slansbosbeheer LBB werden over het een en ander geïnformeerd en zij alarmeerden vervolgens het KPS. De mannen zouden na hun arrestatie in verzekering zijn gesteld omdat ze een boete niet betaalden. In Suriname zijn reuzenmiereneters een beschermde diersoort volgens de jachtwet van 1954. Vele zoogdieren, waaronder miereneters en luiaards, zijn bij wet beschermd. De autoriteiten zijn zeker al sinds 2013 op de hoogte van goudwinningsactiviteiten in de directe omgeving van Hulpdijken rond het Avobakastuwmeer en de daaraan verbonden risico's. Maar tot de dag van vandaag is er geen duurzame oplossing. Nu en dan worden goudzoekers verwijderd, maar binnen korte tijd keren ze weer terug. Het is immers hun broodwinning. Over de situatie vandaag de dag zegt Enid Bergval, manager Corporate Communication bij Staatsolie, dat de hulpdijken regelmatig worden gecontroleerd en zijn ze momenteel in goede staat. Hoe meer activiteiten en hoe intensiever de activiteiten rondom de dam en hulpdijken, hoe groter de kans dat de integriteit hiervan in gevaar komt. Er is sprake van regelmatige inspectie en controle van de dam en de 16 hulpdijken. De functie van de dijken is om het water in het meer te behouden en ervoor zorg te dragen dat dit niet wegstroomt naar het achterland. De Franse oliemaatschappij Total SA heeft besloten om de booroperaties op de Kiskissie 1 put voor de kust van Suriname af te ronden, voordat diepere doelen worden bereikt als gevolg van aanzienlijke drukverhogingen. Dit berichten diverse internationale media en gespecialiseerde olie-nieuwswebsites. Als gevolg hiervan zal het Noble Sam Crossboardship van Noble Corporation dat de put heeft geboord zoals gepland worden vrijgegeven. Total is de exploitant van Blok 58 uit Suriname en Apache Corporation is haar partner. Zoals aangekondigd op 14 januari werd in Kiskissie East 1 olie, vluchtige olie en condensaat ontdekt in de zogenoemde intervallen van Campania en Santonia in het Bovenkrijt en werd vervolgens naar dieper gelegen doelen van Neocomia geboord. Arbeidsminister Reshma Kuldeep Singh had in december 2020 een kladonderzoek laten instellen naar de besteding van financiële middelen binnen het jeugdparlement. De directrice van het NJI, Karishma Mathura, zegt aan Dagblad Suriname dat in het prille begin van dit onderzoek naar boven kwam dat de financiële lijnen niet zozeer te maken hebben met het NJI en NJP, maar met het toenmalig ministerie van Sport en Jeugdzaken. Dus de focus ligt nu op het directoraat Jeugdzaken, want de ontvangsten voor de projecten en dergelijke werd door dit directoraat gedaan en niet door het NJI. Volgens de NJI-directrice was er initieel een verkeerd beeld over de financiële gang van zaken. Ze geeft aan dat het kladonderzoek nog gaande is. Topatleet Miguel van Assen, specialist hingstapsprong, heeft in een lange emotionele boodschap op social media een beroep gedaan op de samenleving voor steun. De sportman stelt dat hij niet langer kan zwijgen. Ik voel het. Ik kan me niet meer inhouden. Ik heb overal aangeklopt voor hulp, maar men ziet me als niets.
Als een kleine jongen word ik behandeld. Op propaganda na gebeurt er niets. Volgens Van Assen was hij genoodzaakt om 4 van zijn 9 gouden medailles te verpanden wegens financiële moeilijkheden. Ik heb 2 kinderen die moeten eten. Ik zelf eet niet goed. Ik verdien 1500 SED per maand. Wat moet ik daarmee doen? Men zegt, die go-to boy. Ik moet struggelen. Bouterse hield me nog hoog. Maar van de huidige regeerders verneem ik geen enkele vorm van steun, zegt hij in zijn video.